En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Dit programma graag de titel mij. Voor de plak werd een heel soort muzikanten uit alle windstreken van een woord aan bij elkaar komen. Joert onder oren vanuit Volendam, kan ik je hem vertellen. Met een Prodo Fries hier in de studio. Mooie evenementen, alles op een richtje. De komende 3 uur in een gezellig sfeerke vanuit de studio hier. Let je me weer aan? Hey! Dat kan harder! Hartstikke mooi. Vrede Mekke, je wordt toch een beetje gezellig het weekend in, wat dat onbelangrijk. Nou goed, radio, televisie, internet, op alle mogelijke manieren ben we wel te volgen. En ik weer hellings. Heb ik in de eerste, toch wel een bijzonder moment eigenlijk vind ik persoonlijk. Want toen ze stien te soundchecken, ging ik even 20, 30 hier waarom in de tijd. En ik zei me als jonkje weer naar de radio luisteren, Veronica, Rijn Vallinga. Ja, The Cats. Dat ben we weer. Ja, en dan met The Cats Glow. Ja. Ja. Nee, een geweldige band. Die is aanstaande zondag. Spelen ze bij ons in de Groene Weide. En we hebben Lustrum de 5e keer. Ja. En, voor de mensen die het beeld behijven, de posters zien. Ja, dit is de poster, The Cats Glow. En we hebben Dem Lewis Boys Rock'n'Roll van de bovenste plank. Dit is een tribute Jerry Lee Lewis band. Ja. Dus het is niet alleen de Cats Glow. Cats Glow sluiten wel af. En die spelen het laatste 2,5 uur. Dus ik zou zeggen, beste mensen, kom allemaal weer naar Bolzen. De volverkoopkaarten binnen bijna op. En dan hebben we nog een paar plekken gewoon aan de deur. Dit klinkt fantastisch, hè? Ja, dit klinkt... Nou, de Hester Soundcheck hoort. Deze band is echt fantastisch. Ja, maar daar is een paar van die tribute bands. Maar deze steekt er ook wel bovenuit, hè? Ja, ik vind eigenlijk de bands die ik uitnodig, vind ik altijd goed. Ja, nee, dit is gewoon een fantastische band. Als de stemmen bij elkaar hoort, dat is zo mooi. De harmonieën in deze band, dat is gewoon top. En daarom wil ik ze graag hebben. Ja, daarom. En wij, ik vind me blij dat ze er binnen met je zoon trouwens. Snijden een beetje de Groene Wei in Bolzen. Daar komen we straks nog wel even over te spreken. Mannen, welkom vanuit Volendam. Komende zondag moeten... Blijven jullie hier dat hele eind rijden? Dat is natuurlijk heel erg, hè? Ja, het hele eind, ja. Oh, ik zeg Volendam, daar komen jullie niet vandaan? Nee, we komen uit West-Friesland. Uit West-Friesland. Ja, dat is voor ons, ik denk, een uurtje rijden. Ja, precies. Ja. Valt nog mee. Valt heel erg mee, hoor. Ja. Stel even de band voor als je wil. Ik begin eventjes bij de bassist. Dat is Ben Kolen. Dag Ben, hoi! Achter de keyboards Piet van Doorn. Yay. Achter het slagwerk Nico Veken. Ja. Achter het volgende keyboard staat Boudewijn van Buren. Ja. Gitarist, slaggitarist en sologitarist Rob van Enkhuizen. Ja. En de tweede liedzanger is Ton Vendel. Ja, fantastisch jullie er zijn, man. En mijn naam is IJsland van Belgium. Dat wou ik net vertellen. Maar goed, daar ben je maar net voor mij. Hoeveel heb je wel eens een rekensommetje gemaakt hoeveel jaren muziekervaring hier staat? 40 jaar. 40? 40 jaar. Bij elkaar opgeteld? Nou, dan wordt het... dat bedoel ik. Ik kom hier wel over de 200 komt, denk ik. Ja, dat denk ik wel. Reken maar uit. Jij 40, hoe begon het? Ja, kleine jongetjes van 12, 13 jaar. Accordeon, gitaartje, drumstelletje, trommeltje. Zo is het begonnen eigenlijk. Ja. En wanneer kwam de Cats in je leven? Meteen toen ze op hun hoogtepunt waren? Ja, de Cats liep eigenlijk bij ons allemaal als een rode draad door je leven heen. Door je muzikale carrière. En wij zijn 11 jaar geleden hebben wij deze band opgericht. Met veel succes. Dankjewel. Het klinkt fantastisch. Heerlijk, man. Het is een soort jeugdsentiment voor mij. Ja, maar dat hoor je vaak, denk ik, hè? Ja, maar voor mij niet, want ik ben de jongste. Jongste? Ja, ik ben de jongste. Weet ik ook wel een oude lul aan worden al. Nou, ik weet niet hoe je auto hebt. Allemaal 50 al, joh. Oh, nou. Jongens, ik heb jullie gevraagd om ons met z'n allen een beetje waarom in de tijd en toch in het heden te houden. Want komende zondagmiddag het concert. Wordt een lange zit, maar dat geeft niks, want het is prachtige muziek. 2,5 uur. Vanmiddag 4 nummers op rij. Heb ik jullie gevraagd met een soort Cats mini-concertje te doen. Dus zullen we het feestje maar beginnen? Doen we graag. Ja, we hebben er zin aan. Waar begin je mee? Met Marianne. Live in Noordermin! You got the right
Dankjewel. Het volgende nummer is een mooie intro van de akoestische gitaar van Rob van Enkhuizen. Dat heet I'll Walk Through the Fields. En we hebben een live show, dames en heren. En de akoestische gitaar komt even niet binnen momenteel. Dus ik ga jullie bruut onderbreken. Hij doet het. Even naar luisteren. Ja, mooi. Heren, ja, zo werkt het bij deze show. Noorden weer live met de Cats Aglow. I walk through the fields with the sun in my eyes, barefoot. I got my shoes in my hands. I look at the sky, see the bluebirds flying high, singing songs of love that once was mine. Then I close my eyes and see her face again, and I feel lips on mine. By the way she cares, the way she held me tight, she keeps on running through my mind, running through my mind. I walk through the night, don't feel the rain on my hands, don't see the faces of the people passing by. I look at the sky to find the moon way on high, to find a star shining bright, but in a tear. Then I close my eyes and see her face again, and I feel lips on mine. By the way she cares, the way she held me tight, she keeps on running through my mind, running through my mind. By the way she cares, the way she held me tight, she keeps on running through my mind, running through my mind. Dankjewel. Het titelliedje is een heel mooi nummer. Het is een cover. Het komt uit de jaren 50. De Cats hebben dat toen op de plaat gezet. Het heet Scarlet Ribbons. To say goodnight, and then I've heard a child in a prayer.
the scarlet ribbons, scarlet ribbons for my head. All the stars were closed and shuttered. All the streets were dark and red. In our town, oh, scarlet ribbons, not one ribbon for her head. If I ever was again, just before the dawn break, I begin and know the bed. If I live to be 100, I shall never know from where. And those lovely scarlet ribbons, scarlet ribbons for her head. Dankjewel, dankjewel. Ons vierde liedje, tevens het laatste liedje, is een prachtig nummer, geschreven door Arnold Muren, de bassist van The Cats. Het heet One Way Wind. He said some wind blows forever. I didn't understand. When you saw my eyes were asking, smiling you took my hand. So we walked along the seaside where trees grew just one way, and in our one direction, but away.
Tot zondag in Bolzwart. Ah, geweldig. Piekenvel. Het wordt fan is net zo bot om je besteed, maar ik heb wel gezegd dat ik wel een beetje fan ben van dit soort prachtige nummers van The Cats Aglow. Wat een geweldige uitviering. Jullie zullen het vaker horen. Maar jullie komen wel heel dicht in de buurt, hoor. Dat samenzang, de zang en zo. Geweldig. Dankjewel. Dat is een groot... Veel op geoefend. Is dat een beetje ontwikkeld door de jaren heen? Ja, we zijn 11 jaar geleden begonnen met deze band. Ja. Heel veel arrangementen uitgeschreven en repeteren. Ja. Vooral de stemmen, de close harmonies. Ja, maar dat moet wel groeien natuurlijk. Ja, heel erg, ja. Heb je nog vaak discussie over welke setlist en welke nummers jullie spelen? Of staat dat redelijk vast? Nee, dat gaat altijd in redelijke harmonie. Ja. En is het bij jullie thuis nog ook de hele dag Cats draaien of niet? Nee. Nee, toch niet, hè? Wat anders. Ja, hè? Ja. Maar het is wel leuk om te doen. Dit helemaal, ja, ik vind het helemaal te gek om te doen. Het hele land door of ook regelmatig in Friesland? Want ik heb wel het idee dat jullie komen uit West-Friesland. Maar ook Friesland wel echt een Cats-provincie en een Cats-regio zijn. Ja, we hebben ons natuurlijk via de fans wel een beetje verdiept in de optredens wat de Cats toen deden. En inderdaad was Friesland een hele prachtige, mooie provincie om daarop te gaan treden, ja. Zit je nog in meer tribute bands? Of? Nee, dat is, wij hebben zelf ons eigen orkest. Dat is ons basisorkest. Dat is Paradise. Dat is een coverband. En deze jongens zitten in Shoreline, ook een coverband. En dat is 11 jaar geleden bij elkaar gekomen. Gefuseerd als het ware. En geloof dat, heb jij niet in Jan Rog gezet? Ja, dat klopt. Ja. Ja. Toen kwamen we heel vaak in Friesland. Ja, we speelden elke week wel een keer in Friesland. Dat zou ik zeggen, ja. Jan Rog was ook een grote naam hier. Ja, sommige mensen dachten zelfs dat het een Friese band was, maar ze kwamen echt uit Volendam. Gewoon geannexeerd. Ja. Dankjewel. Goed, dankjewel. Tot de volgende keer. Zondagmiddag, want ik ga nog even naar Rijn Vallinga. Want Rijn organiseert het feestje met deze band. Fantastisch. Ja, Geweldig. dat had ik die van tevoren al zei. Ja, maar ik ben van tevoren altijd kritisch. Ja, maar dat is alleen maar goed. Dan kom je snel bij me. Nee, oké. Nee, dat moest kritisch wezen, maar dit is gewoon een goede band. Nee, ik zie het op internet. Ja, prachtig. Hey, Driving Back in Time. Wanneer, hoe laat, waar? De zaal gaat open om 3 uur. En voor de mensen die geen kaartje hebben, ik zal er dan maar staan. Want ze binnen volgens mij vandaag uitverkocht de voorverkoop, wel te verstaan. En 4 uur begint Them Lewis Boys. Met hun optreden ongeveer 1,5 uur, 1 uur en 3 kwartier. En 1 uur of 6 dan vangt de Cats Aglow aan. Dus tot zondag allemaal. In Bolzen. Dankjewel Rijn, tot de volgende keer. En de Cats Aglow, ek tegen tank. Sabine alweer aan het ombouwen. We krijgen straks opera. En nog heel soort orenmuziek. Want Jaap Lauwe zit er, Gurbe Douwstra en Gimma Trog. Maar eerst het Nijs. Beleef een heerlijke tijd bij Preston Palace. Het gastvrije all-inclusive hotel en uitgaanscentrum in Twente. Compleet verzorgd met goede service en kwaliteit. All in is echt all in. Bekijk alle aanbiedingen op prestonpalace.nl. Kijk jij in de supermarkt alleen naar de producten of ook naar het verhaal erachter? Stop uitbuiting en kies voor Fairtrade. Geef boeren in ontwikkelingslanden kans op een beter inkomen. Koop Fairtrade en maak het verschil. Zo simpel is het. Heb je al een staatslot voor 10 november? Niet? Nou, dan loop je een heleboel voorpret mis. De gedachte aan wat je allemaal zou kunnen doen als je wint. Misschien zelfs wel. Waar blijft die trommel? Ja, die bedoel ik. De jackpot van 15,5 miljoen. Stel je voor dat die op jouw lotnummer valt. De 10e kan het gebeuren. Staatsloterij. Koop nu je staatslot in de winkel of op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Deze Fairtrade week bij Plus. Een gratis Tony Chocolonely-reep bij 2 pakken Fairtrade filterkoffie van 500 gram. Kleed jij het deze winter kakelbont aan in huis? Nu 15% IKEA Family Korting op alle vloerkleden, tapijten en voor thuis. De actie loopt tot en met 12 november. Kom naar de winkel of koop het op ikea.nl. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Azes Trog met operaklanken en akoestische klanken. Hoe dat zit, jema's, is in het vervolg van Noorderwier Live. Maar dit is het Nijs uit de provincie met Titus Heijens. De plan voor een nieuw Cambuurstadion bij het WTC-terrein in Ljouwert binnen vlot lutsen. Onderwijsinstelling Friese Poort hield toch ruimte in het nieuwe complex. Ja, daar luts de squalm. Waarom met de plan? Omdat de gemeente afspraken net nakomen zo. Tijdelijk huisvesting voor de Friese Poort, zolang het de squallen net te plakken in dat nieuwe complex. Maar dat skeel is nog oplost, zijn het Burgemeester Kronen van Ljouwert. De Friese Poort moet er niet onder te lijden hebben als het vertraagd wordt. En ze hebben tijdelijke huisvesting nodig. Dus tijdelijke huisvesting is nu binnen de business case opgelost. We kunnen nu weer grote stappen vooruit zetten samen met de provincie en met de private partijen.
Het is nu helemaal klaar en we gaan het nu regelen. In kalk en cement zal het stadion komen. Zwaarder Noorderbrug zit maar een miljoenen te kwad. Noorderbrug had vestigingen in Ljouwen, Drachten en Snits, in Greenslaan en Drenthe. De organisatie biedt onder oren dijbesteging en beschermen wenjen. De werkjes van 800 mensen. De problemen binnen ontstaan nadat de bestuursstructuur veroren is. Zwaar personeel waartoe zelfs verantwoordelijk voor financiën en maaiwerkers. En het gevolg wie onder oren dat er te volle uitstuurkrachten in hier binnen. De organisatie verwacht het net dat bezuinigingen die er komen ten koste van de zwaar, maar ontslagen binnen alle gedachten net waar te komen. De Ljouwerter die ervan vertocht dat hij vliet neer bij de Grutte Tjerke in Ljouwert Ursel Sprot die stutsen had, ontkent alles. De Ljouwerter stiet van de rechter. Nevens verslagjouwer Auke Selderus zei te vertochten dat hij drugs kocht hier van Sprot en dat er toen hij de Preese Tuinwest hier om te smoken, daarna ging er waarom. Dan zocht hij bij de Grutte Tjerke een lichaam lezen. Daar gaat hij dan ook heen. Hij wil dan zien wat het dan is en hoe het met hem is. En dan draait hij het lichaam om. En dan zocht hij dat het om Ursel Sprot gaat. De recherche had met hulp van tjoegelverklarings- en camerabeelden een tijdlijn maken. En zei dat het verhaal van de vertochten net doogt. De regisseurs is het daarvan dat dit verhaal van rennen naar de Prinsentuin, checkje draaien, weer waarom rennen en het lichaam vinden, dat net past in die tijdlijnen. En ze zeggen daar vervolgens van, ze concluderen dat het onnemelijker is dat hij het slachtoffer delstutsen had. Het zijn spannende tijden voor uitjouwerij Jongbloed op het Jereveen. Zo'n dikke weken werden de dwarslezers van dat bedrijf verkocht in Amerika. Er ben tussen 430.000 drukt voor het Amerikaanse merk. En de vraag is vanzelfs hoe bot dat die miniboekjes verkeerpjes zullen. Nevens salesdirecteur Jacco Klok, die op dit stuit van Jongbloed in Amerika zit, liet je de eerste signalen goed te wezen. Ze zijn begonnen met 350.000, maar de boekhandels hebben zo goed ingeladen, dus dat de boekhandels al kopen. Want ze mochten vorige week pas beginnen met verkopen. En toch hebben ze alweer een herdrukorder geplaatst. Ja. Dus ze hebben er zelf ook heel veel vertrouwen in. Dan het waar. Er is zinnen en het is meer droeg. Er zit net volle wien en het is een gratis olve. Morgen is het ook droeg, maar zin is geen waar en dan is het 10 of 11 graden. Van vrijdag 9 tot en met zondag 11 november in het WTC Expo. De beurs, hobby en vrije tijd. Volop creativiteit, modelbouw, demonstraties en workshops. Nieuw dit jaar onder andere een klimband, suppen en gamen. Kijk voor online kaartverkoop wtchobby en vrije-tijd.nl. Wat is jouw slaap-DNA? Doe de Ergo Sleep slaaptest in onze Morgana-winkels en ontdek welk bed bij jou past. Nu extra voordelig slapen tijdens onze Morgana slaaptestweken. Morgana, goed en gezond slapen. Dicht bij huis, samen buiten aan de slag. Dat kan op de Natuurwerkdag, de grootste vrijwilligersdag in het groen. Kom zaterdag 3 november ook zagen en snoeien en neem vrienden en familie mee. Kijk voor een locatie in de buurt op natuurwerkdag.nl. Wintertijd en val je lastig in slaap? Kruidvat helpt je. Valdisper en Sleeps met melatonine helpen je bij het sneller in slaap vallen. Nu met €3 korting. Kruidvat, steeds verrassend, altijd. Lees voor het kopen de informatie op de verpakking. Samen buiten aan de slag. Op de Natuurwerkdag. Zaterdag 3 november. De Mandenmakers Marathon met 25% korting op al onze keukens. En u maakt iedere dag kans op een gratis keuken. En we zijn elke dag open tot 10 uur, dus kom snel langs. U heeft nog 9 dagen. Mandenmakers, het huis van keukens. Omroep Friesland, Noorderwierlijn, bij Willem de Vries. En wij gaan lekker terug met Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat we straks in opera's weer komen. En ik ben blij dat het er is. En hij is net Linne, maar Albert Bonnema gaan we weer eens te gast. Dat is Langelien. Ja, de koor met name een fantastische pianist. We hebben Jaap Lauwers en Gerber Douster nog in dit uur. Want zij zullen optreden met je beiden. En gelukkig ben ik zij aan ze hier nog in de studio om een paar nummers te spelen. Maar ik ga eerst even naar, dan mag ik het even goed zeggen, de heren uit Wergeer van Café Slans Welvaren. Zo zit ik het toch keurig, hè? Ja, dat klopt helemaal. Daar hebben we een tijd verleden al eens even aandacht toen besteed. Er zit een bijzonder verhaal achter. Want eigenlijk met hele dwarse schouders eronder zetten. Ja, zeker. Ja, de uitbater destijds die houden mij op. En dan weer de vraag van wat gebeurt er nou met het café. En dan had hij me door. En toen kwamen deze jongens, die hebben het oppakt met Alverman. Hè? Ja. Ja, is de groep nog steeds Alverman? Ja, zeker. Want ik heb op snij net spelen hier, dus blijf me al. En hoe rent het? Ja, nou ja, het rent goed. Ik
het kan natuurlijk altijd beter. Er zijn protte verbeterpunten. Maar ja, aldoende leert men, hè, zeggen ze. Misschien gaan we al even herkend. Baba, alles goed, jongen? Ja, zeker. Je hebt alles even optreden, hè? Nou, dat komt nog. Ja. Een beetje publiek ook, toch? Ja, ze hebben me vregen als barman. Ja, dus ik zei ja. Ja, maar dat weer natuurlijk even, een gok. Maar je met z'n allen zijn we nemen het initiatief om dat café op te pakken. En we beginnen met aan de slag. Nou ben je met tientje verder. Rint het, zat je hem verwachting in? Ja, het weer al in Nijfruis. Ja, nee, daarom. Vergunningen en verbouwen. Ja, nee, maar het is hartstikke leuk. Ja. En het gaat best. Alleen nog, er komt dan meer werk achteraan dat je van tevoren denken. Maar het valt altijd weer al, hè? Het valt altijd een beetje al, ja. Maar het is hartstikke leuk. En we hadden heel volle wil in. Dus, Goed, en je mag wat leuks. Ja, Santje november gaan wij de roelvinkavond. Dan komen Dave en Dries Roelvink komen bij je spelen. Dus er binnen kaarten verkrijgbaar voor in de voorafkeep. En dat, ik ben benieuwd. Ja, dat is de eerste grote artiest die bij u is commercieel dit hier. Ja. En doe je dan achter de bar, Baba? Ja, dat denk ik wel. En dan kom ik te zien. Maar ik ben bezig met Frieske muziek. Frieske midje om te organiseren. Dus ik heb praat met Frieske benaderen. En Friesland Pop, dat ben ik vanzelf connecties. Dus we willen wel iets uiteindelijk zetten daar. De Roelvinkjes, wat kun je verwachten? Wat doet die man? Ja, moppen vertellen? Nee, Dries is een topzanger. Hè? Die treedt door heel Nederland en voor mij internationaal op. Ja. Nou, en Dries die komt eerst en daarna komt zijn zoon Dave. Ja. Nou, die doet van alles. Daar houden we die net over. Maar dat komt wel goed. Dries is al eens een keer uitnaaid hier bij Noorderwien. Ja, wie die net tevreden door de koffie? Of, Nou, hij joeg de techniek de schuld. Daar ben ik al een beetje lulk geworden. Ja. Maar hij zei het net maar zitten op het laatste moment. Want hij hier al die muzikanten niet is, jongen. Willem, jongen, hier hoor ik niet tussen. Toen werd er van teruggang. Nou ja, wij hebben goede geluidsman. Dus dan kun je een keer komen en dan kun je zien waar het al laai is. Zet ook geen goede muzikanten naast, want dan naait het eruit. Hij is een gele onderbroek. Nou goed. Jongen, Santje november dus. Vertel, hoe laat en wat is de entree? Vanaf 8 uur ben we Jiepen. Ja. En volgens mij zal het vanaf 1 uur, als het 10 uur, dan gaat het feest. Maar dat is helemaal los. En dit maakt een beetje traditie worden, bekende artiesten? Ja, iedere jaar op heel november. Dan ziet dat Staps van nu. Ja. Wie vroeger al de traditie bij de oude eigenaar. Dan, maar nou, wij pakken het uit. Maar krijg wat bekende artiesten. En dat zal iedere jaar rond die het zullen plak vinden. Ik vind het fantastisch duim door, jongens. Wat zei het? Ja, van die komt er iets verder komt er en dan komt je broer. Ik ben nou stiekem. Ja, die ken ik. Nou, die komt van die in een werken. Ja. Het had wat, protte moeite geweest, maar het is slagen. Dus die komt 2000 komt die mochten we weer verklappen. Kom maar, daar maakt ze de reclame voor. De Roelvinkjes, Santje november in Wergen, net stenen maar erheen. Man, succes, dankjewel. En geert erom naar dat mooie café daar. Komt helemaal goed. Dankjewel, jongens, mooi. Ja, applaus. Ja, prachtig. Albert Bonnema, zit je vaak in het café of net? Ik zit graag in het café. Ja, hè? En dan vanwege de stem net al te zwieren drank of net? Ja, dat is echt goed Belgisch bier. En ja, hè? Ja, dat is goed voor de stem. Net wat ik doe al, borrel in mijn whisky of zo. Nee, dat doet... Nou ja. Aardberg. Dat is, uw favoriete whisky is Aardberg. Okay. Waar is u's? Dat is Andrew Wise, de dirigent en pianist die je familie is, ja. Waar is mijn naam qua koor? Nou, ik heb een koor, mijn projectkoor Sanson et Dalila. Die opera gaan wij uitvieren. En dat is een aantal van het koor, want iedereen kent het. Ben ik dan mensen aan het werken. Ja. Want hoe groot is het normaal gesproken? Nou, we hebben 30 jongens in het Noord-Nederland. En dan komt er ook nog 12 bij van Consensus Vocalis. Dat is het koor wat gewoonlijk bij de Reisopera zongt. Toevallig hier in Ljouwert. Ja. Ik haal in de soundcheck, ja, het klinkt geweldig. Maar je bent in het Samar en ik net even om een mooi stuk opera te doen. Hoe word ik van hoort trouwens. Maar er is een speciale aanleiding, want je hebt een heel vaststelling doen. We gaan een hele voorstelling uitvieren van deze opera van de componist Camille Saint-Saëns. 3 keer in de boekenhal van Steven Sterk op een gediek. Kader van de culturele haardstad? Ja, het is onderdeel daarvan. Ja. Het is om jaren toch het NEO, Never Ending Orchestra. Net een geheel onbesproken opera destijds, hè? Dat klopt het wel, ja. Er zit wat baganaal scènes. Ja, dat is Haydn, zal het maar even zeggen. Ik hier met een beetje verdiepen en dat weer wat Haydns en de eerste vaststelling mocht namelijk ik net. Nou, krijg wat de grof al, hè? Die Fransen, die waren eerst net zo van gecharmeerd dat het eigenlijk een bibels onderwerp is. Nee, daarom. En dat meent mij... Maar toen had hij oors uitpakt, maar het baganaal inderdaad. Ja, een nekende vrouw en dat soort dingen. Och jee, zal dat echt Barader op jou? Ja. Dat horen we nog even niet meer. Ja, precies, ja. Hoe lang ben je al met dit project doen? Ja, dames, jammer uit. Ja, al een heel skof, mag ik zeggen. Want het is net niks om zulks van de grond te krijgen. Waarom deze opera?
Nou, dus de opera, het is sowieso een prachtige opera. Maar het is eigenlijk het idee is ontstaan dat ik een ontleden vriend van de Rie van de Friese Beweging het Kneppelvreed feest organiseren in Bolsward. En zoals wist is Verder Skurer speelt een grote rol in. Hè? Ik heb trouwens lezen, ik hoop op een soort van Kneppelvreed. Hier, Oh, maar die blokkeervriezen. Dat maar een zuurtje toch. Hier heb ik echt wat oors van verwacht. Ja. Maar in ieder geval. Verder Skuren, die had een toneelstuk geschreven, dat heet Simpson. Dus ik naar de Bijbel, naar het verhaal. In het Friesk. En toen heb ik bedacht, ik maak een compilatie van het toneelstuk van Verder Skuren en de opera van Camille Saint-Saëns. In Balzert. En Andrew weer er ik bij. En dat sloeg echt aan, dat was leuk. En toen zitten we vooral in de auto en zo. We maken die hele opera natuurlijk gewoon een keer dwan. Met prachtige muziek, prachtige duetten, aria's. Ja. Ja, en dus toen is het idee ontstaan dat door dat we ons koffie, maar dan kwam zelf culturele Haalstad in beeld. En toen ben ik maar artistiek leider, die nou weer voort is. Lieven Battles, een keer naar de boekenhal van Steven Sterkgong. Zo, hier wil ik dat uitvieren. Dit er 8 meter heeg in. Zit vol met boeken op dit stuit. En de akoestiek is dat toch heel, heel mooi. En hij heeft al die stellingen met boeken. En dat ben voor u eigenlijk pilaren. En zo bouwen we er een soort van tempel naar. Prachtig man. Oh. Lid een stuk jaren. Welk stuk doe je hem doen? Nou, ik in het begin van de tweede acte doen. Dan het Dalila, de minnares van Samson, het hem het geheim ontfutselen waarom hij zo vreselijk sterk is. En dat wil je net vertellen, maar uiteindelijk Albert vertelt er toch. En dat zit in mijn lange hier. En dan snijdt zij dat al. En dan is hij zijn kracht kwijt. Dan wordt hij overvallen door de Filistijnen. Zit in de gevangenis en dan heeft hem als een soort ezel ons aan tredmolen verbonden. Die moet hij ronddraaien. Dat is hier direct heel goed in de muziek. Maar zij zijn eigenlijk uitstutsen. En zij make martelen. En hij hallucineert je. Dat wil ik niks te eten krijgen. En dan jaagt er eigenlijk als het verwietende Israëlische volk, jaagt hij in zijn holle. En hij zei mensen, ik zit hier diep in ellende. En God helpt mij hier mooi. En dat het Israëlische volk ontsnappen kan onder die vreselijke vijand, de Filistijnen in het geval. In Noord in live. En dat op vrede met je. Ik ben blind hier, maar daarom zet ik altijd mijn leesbril even op. T'offre Dieu ma pauvre âme brisée. Je ne suis plus qu'un objet de risée. Il m'a ravi la lumière du ciel. Il monte vers l'amertume et le fiel.
buati si trouve grâce dès à ton peuple parmi la douleur. Apaise-toi devant leur moussailleur, toi dont jamais la pitié ne se lasse. Votre chant douloureux, pénétrant dans ma nuit profonde, d'une angoisse mortelle inonde, mon cœur coupable et malheureux. Dieu prend ma vie en sacrifice pour satisfaire ton courroux. Israël, détourne tes coups et je proclame ta justice. Wauw. Piekenveld, dank. 22, 24 en 24 november zullen het opvierd worden. Samson en Delilah. Albert, ik moet die vregen bij de PNE straks naar 12 nog even verder te praten over de voorstelling. Nee, en ik nog even een nummer extra te dwang. Kijk, maakt hij dat? Ja. Kun je hem even bijkomen, Machinal? Is goed. Doe je het. Ja. Komt fantastisch, dankjewel. Ja, mooi dan. Praten straks verder, ja, oké? Goed. Want ik in twee mannen die al klaar staan en die dit weekend een concert hebben. En te gek dat je er weer zijn binnen. Gurbe! Douwstra. Hey Willem, jongen, alles goed? Ja, prima, joh. En Jaap Lauwers. Dag Willem. Goeie. Mooi dat is er altijd even best. Heer, wat voor feestje heim dit weekend? Ja, dit net een concertje, gewoon optreden. Ja. Toen nou. Wij staan gewoon together in de kroeg, in het muziekcafé De Compagnon in de Gediek. Ja. Snijdt de midden van 4 uur tot nog eens 11 uur zo. Ja, het gezellig wat letter. Wordt het een beetje een om en om of zo? Ja, we doen vanzelfs wat om en om. Letten wat werk van Jeder en ik nijwerk. Ja, heel het goed is al. En vanzelfs, wat Jaap en ik weer zo vaak mij nog spelen, het weer eens together binnen. Dan speel je vanzelfs ook even wat together. Ja, mooi. Nou, mooi om te binnen. Dat game ik doen. Beide even een solo-nummer en hier meisje beiden. Ja, hoe is het met die verder? Goed. Is nog plan voor takken hier, 2000 jongetje? Ja, plan, net alleen nog plan. Maar we hadden heel vaak over een plan hadden, dat wist ik misschien niet meer, voor een eventuele cd. Ja. En dat was een soort, om het gay frisjes, een soort running gag. Nou ja, ik vind dat hij er komen mag. Daar leer ik mee voor. Maar ik ben er nog
werkelijk met dwaande. En wij zijn aardig opschetting. Waar is wij? Bonne van der Wal, Kerstvol, Bonne van der Wal. En die Bonne is net alleen een goede bassist. Die had ik een studio inmiddels aan de Sneker Trekwij. Had er inmiddels faciliteiten om op te nemen. En daar ben we druk met dwaande. Dus, en dat neem ik dan de Lasse Bende, Nathaniel van Veen, een goede gitarist. En Jelle Gietema, een goede drummer. En zo ben we aan het pielen. En ik, we zorgen wel wanneer het klaar is, maar we zijn er ook dwanen. Goed zo, goed, nice. Gurbe komt mijn nieuw materiaal. Had het beloofd. En doe ik, dat wordt fantastisch. Ik wil eerst even live spelen hier. Welke eerst dwaan? Het is vrede met je, we door kalman. Als het hart net meer plegen meest. Ja, Blauwers! Ja! Als het hart net meer plegen meest. Jou sta ik volle als Christ. Hoe gaat het dan? Wat denkst je dan? Wat denkst je als het zijt? Dat is daar net meer plegen meest. Plegerij en vlaaierij, zo oud als de wraad. Ze vreegt haar, de vreegt zij, het liedje hem net koud. Maar als zal het haar vervelen, dan is het altijd terug. Want ik kan hij niet schelen, het is ja toch. En als het haar net meer plegen meest, jou sta ik een volle als krijs. Hoe gaat het dan? Wat denkst je dan? Wat denkst je als ze zijt? Dat is daar net meer plegen meest. Mem zei dat hier als je mij, het is vrijen om een tuut. Dat plegen en de vlaaien. En wat mem zei, dat komt uit. Want als zal het haar vervelen, doe ze het altijd terug. Want ik en hij niet schelen, het is ja toch. Als het haar net meer plegen meest. Jou sta ik een volle als krijs. Hoe gaat het dan? Wat denkst je dan? Wat denkst je als ze zijt? Maar als het haar net meer plegen meest. Neem maar mij te zielen op een mar. Versier haar op een ei, liet haar geen kar. En als er anders bij de bek vol tussen stist, de kop somt in waar we gouders en gelist, dan was het wel proberen, ik is niet accepteren. Vreugd haar en wegens de toch. En als het weer is, weer je meis. Het is ze maar wat waan wat zijst. Zo gaat het dan, dat komt ervan. Als de nijst haar lijst. En als het weer is, weer je meis. Als het weer is weggemeist. Als het weer is weggemeist. Fantastisch. Jaap Lauwers, een van de beste troubadours, singer-songwriters van Friesland, vind ik persoonlijk. En dwaande dus mijn nieuw materiaal. Zit hij er net bot op vergen, al je data en planning, we show wel. Nee, maar het is een... Jou zit een op tweet doen? Want ik ben er werkelijk heel enthousiast door, Willem. Hè. Heel benieuwd. En ik weet natuurlijk het lang worden. En ach, maar de wereld zit ik niet op de wasje, weet ik wel. Allee, maar toch, ik ben er hartstikke wies mee. En het is bijzonder om mijn jongens als Nathaniel en Bonne en Jelle te werken. Dat is een groot woord, maar om daarmee op te nemen. We zijn fantastische muzikanten. Iets oude vrouwtje, het is wat jongere generatie. Ze vinden toch de muziek mooi. Dus ja, het is een feest om met de jongens... ik zal het net zeggen, maar het is een feest om met de jongens op te nemen. Het is geweldig. Nou, ik kan me voorstellen. Goed. Snijden ik het feestje vanaf jouw roeren, dus de Gedik in muziekcafé De Compagnon.
Gurbe, we praten straks na 12 leven over die ambities voor 2019. Ja. Die gaan we die al opdrongen, hè? Met album en dat soort dingen. Ja. Dat hier eigenlijk nog wel kleerwijzen maakt. Maar ja, goed, het is... Muzikanten en planning. Ja, dingen rennen wel zoals dat je denkt. No? Zo is dat. Meisje Biden, welk nummer geef je hem aan? Nou, dit is een hele orde hier. En het neer te krijgen mij wat dan ik. Het hiet Ik Word Je Wij. nee, nou hij blijven. Nou hij blijven. Ik wil het gevoel van de boel, maar de boel is het maar in. Ik zing het weer en vraag het woord het leven. Is gaat altijd los, soms is het stenen. Neem dan de brug naar al de zwieren, smiet gewoon wat bier niet hier te komen kosten. Elke rij weer opnieuw. Door een jongen in het feest gedraaid, even als een beest, door lieg als ik doe. En show mij. Ik wil je wij, ik wil je wij. Net na je week horen morgen, maar is het tijd. Ik wil beweging in mijn levensblokje, hingen om mijn idee, ik wil je bij. Hier het op werk bij goed verkeerd en hast o ex een baas van neer dit nog steken. Geen onderslag bij Kees of Klaas of het bien ik maar eigen baas is wat bereik. Best van de toekomst dan het bange leven is alleen maar lang er komen kosten elke rij weer opnieuw. Als alles zelfs zien een hond zet ik die vet van Radelbonnen liggen als ik ben. En show mij. Ik wil je wij, ik wil je wij. Met na je week horen morgen, maar is het tijd. Ik wil beweging in mijn levensblokje, hingen om idee, ik wil je wij. Ik wil je wij, ik wil je wij. Net na je week horen morgen, maar is het tijd. Ik wil beweging in mijn levensblokje, hingen om idee, ik wil je wij. Is de verkering weer wat slap, altijd maar binnen in een compleet handel is er van rond. Er ben een vrouw die bij de fletje om die hinnebak in been en gauw en fris. Als je niet nog van dat gezeubrek van een dadelijk zit te sleuren, komen kosten elke dag weer opnieuw. Als het alles zelfs al zien een hond zet ik die vent van Radelbonnen liggen als ik doe. En show mij. Ik hoor je wij, ik hoor je wij. Net na je week horen morgen, maar is het tijd. Ik wil beweging in mijn levensblokje, hingen om idee, ik hoor je wij. Ik hoor je wij, ik hoor je wij. Net na je week horen morgen, maar is het tijd. Ik wil beweging in mijn levensblokje, hingen om idee, ik hoor je wij. Hey, fantastisch. Gurbe, noem je nog net bij. Straks nog een nummer van Gurbe solo. Maar Jaap, doe maar op een paard nou. Ja. Bij de entree speel je van een receptie. Er komen 1200 mensen. Het is een jong feest. Maar als de mensen binnenkomen en hing een jas op, dan maak ik dat spelen. Het is een feest, joh. Het is geweldig. Daar word je nog meer bevredigd een beetje. Ja, mooi man. Goed, Snijdermegen, Dikke Dik, hij en Gurbe dus in muziekcafé De Kompion. Als het klaar is bij het werk. Als de beer van de opvang helst. Als het tijd is om eten te zieren. Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij, hoe de nijs van de dij. Werd het verst, je in het verkeer. En ik draai vanzelf de beste muziek. De beste ik maar best en was doe ik maar dost. Assen van Fjouwer Nonson. Wijstra op wij. Pak aan die plak! Nu bij Kruidvat de Philips Plak Defense of Gum Health elektrische tandenborstel met €30 korting. Niet meer plakken, maar pakken. Pakken bij Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Weet je wat lekker is? Wegrijden bij de dealer in een nieuwe auto. Weet je wat nog lekkerder is? Wegrijden in een auto die ook gloednieuw blijft. Rij jij straks in een nieuwe Volkswagen Up met Easy Private Lease? Dan zorgen wij dat die ook nieuw blijft. Want al het onderhoud is inclusief. En ook de verzekering is helemaal geregeld. Tijdens de Easy Private Lease weken rij je al een Up vanaf €199 per maand. Op basis van 48 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Alleen tanken moet je zelf doen. Maar ja, ook dat is easy. Kijk snel op Volkswagen.nl. Vraag een filerijder wat DAB Plus is en je hoort. DAB Plus.
Oh ja, dat is dat je wielen niet blokkeren als je hard moet remmen, toch? Nou, nee. Maar het is wel het beste van het beste in de auto. Want met DAB Plus digitale radio geniet je van kristalhelder geluid. Dus toe aan een nieuwe leasebak. Kies er dan een met DAB Plus, de digitale opvolger van FM. Check digitalradio.nl. Kleed jij het deze winter kakelbont aan in huis? Nu 15% IKEA Family Korting op alle vloerkleden, tapijten en voor thuis. De actie loopt tot en met 12 november. Kom naar de winkel of koop het op ikea.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op dij. Gert Buuk met het NOS-journaal. Het OM eist 4 jaar gevangenisstraf, waarvan 1 jaar voorwaardelijk, tegen een oud-medewerker van een kinderdagverblijf in Bussum. De 50-jarige man zou begin jaren 90 een dochtertje van kennis hebben misbruikt. En hij wordt verdacht van het bezitten en verspreiden van kinderporno. Er zijn geen bewijzen dat hij die zelf ook maakte, zegt het OM. De politie van Londen heeft een verdachte opgepakt na een steekpartij bij het hoofdkwartier van Sony Music. 2 personen zijn gewond geraakt. Een man zou de 2 hebben aangevallen met een machete. Wat het motief was voor de aanval is niet bekend. Volgens de politie had het niets te maken met terrorisme. Uit voorzorg is het pand van Sony ontruimd. Overnamekandidaten voor het failliete Slotervaartziekenhuis in Amsterdam hebben nog een paar dagen om zich te melden. De curatoren verwachten wel dat een doorstart lastig wordt. Samen met zorgverzekeraar Zilveren Kruis bekijkt ze ook wat er moet gebeuren als een doorstart van het Slotervaart niet van de grond komt. De PSV-fan die in augustus in het PSV-stadion bij de wedstrijd om de Johan Cruijffschaal een verstandelijk gehandicapte Feyenoord-supporter sloeg, heeft een geldboete gekregen van €750. Ook mag hij 2 jaar niet bij het stadion komen en moet hij het slachtoffer een schadevergoeding betalen. Volgens de rechter valt de straf hoog uit, omdat de gehandicapte Feyenoord-fan een kwetsbaar slachtoffer was en omdat de PSV'er eerder was veroordeeld voor vechtpartijen buiten het voetbal. De Britse politie onderzoekt antisemitische uitingen binnen de Labour-partij. Een Londense radiozender heeft een intern partijdossier met 45 meldingen over antisemitisme door partijleden doorgegeven aan de politie. Het gaat vooral om verwijzingen en links naar antisemitische sites op sociale media. Labour heeft medewerking beloofd bij het onderzoek. Het weer geregeld zon, het is 11 graden, vannacht koud, morgen opnieuw veel zon en weer 11 graden. Dit was het NOS Journaal. Ja, ze is het tweede oorlog van Noorderwien live. Onder oren met Albert Bollema, die zal nog in je nummers jongen. We praten ook nog even over die opera. Prachtig mooie muziek dus. Maar we hebben nog Gerbe Douwstra over een concert. Komende Snijdermiddag op de Gedik. En we hadden divas in het komende oren van Noorderwien live. Graag en dadelijks. Oeh la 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 la, maak je op! Nu bij Kruidvat alle L'Oréal Paris make-up 1 + 1 gratis. Oeh, ja, dubbel zo mooi voor hetzelfde geld met Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Bath & Body. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Bath & Body. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Zo! Dit is leuk. Net gevonden via socialdeal.nl. Dagje wellness met 50% korting. En je kunt ook nog kiezen welk arrangement je wilt. Even lekker een dagje ontspannen. Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. De Notaris is jarig op 3 november. En wie jarig is, trakteert. In heel Nederland organiseren notariskantoren leuke activiteiten. De Notaris is er op veel belangrijke momenten in een mensenleven. Dat maakt het een beroep om trots op te zijn. Kijk op 3 november wat de Notaris bij u in de buurt organiseert. Viert u het met ons mee? Ook voor een voordelig dagje wellness of beauty arrangement ga je naar socialdeal.nl. 11 november is de dag dat mijn lichtje, 11 november. Zeg mannen, zijn jullie niet iets te groot voor Sint Maarten? Nee hoor. Met Mars Minis pakt Sint Maarten groots uit. Dus zorg dat je ze op 11 november in huis hebt. Ready or not, here I come. Bij Mitsubishi zit SUV in ons DNA. Altijd klaar voor avontuur. Robuust, rijk uitgerust en betrouwbaar. We hebben altijd een SUV die bij je past. Met 5 jaar garantie en nu tot wel €3000 voordeel. Ga voor een persoonlijk overstapvoorstel naar mitsubishimotors.nl. Mitsubishi Motors.
De Mandenmakers Marathon. Met 25% korting op al onze keukens. En u maakt iedere dag kans op een gratis keuken. En we zijn elke dag open tot 10 uur. Dus kom snel langs. U heeft nog 9 dagen. Mandenmakers. Het huis van keukens. Omroep Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur van het muzikale dwarsplein van Friesland. Bij ons is nog een nummer van Gerbert Douwstra. En ik mag net het concert nemen, maar het optreden op de Grik. Ik neem het gewoon stiekem concert, maar het skillen. Te met Jaap Lauwers. Albert Bonnema, we praten natuurlijk nog even door die opera. Die oer net al te lange tijd in Oppenjouwer houden wordt. Hij zal ook nog een nummer performen. De diva's en nog volle meer. Silaas zal je verdelkomen in dit uur van Noorderwind Live. Maar eerst Dean Lewis. I look up from the ground to see your sad and teary eyes. You look away from me and I see there's something you're trying to hide. And I reach for your hand but it's cold. You pull away again and I wonder what's on your mind. And then you say to me you made a dumb mistake. You start to tremble and your voice begins to break. You say the cigarettes on the counter weren't your friends, they were my mates. And I feel the color draining from my face. And my friend said, I know you love her, but it's over, mate. It doesn't matter, put the phone away. It's never easy to walk away. Let her go, it'll be alright. So I still look back at all the messages you'd sent. And I know it wasn't right, but it was fucking with my head. And everything deleted like the past year it was gone. And when I touched your face I could tell you're moving on. But it's not the fact that you kissed him yesterday. It's the feeling of betrayal that I just can't seem to shake. And everything I know tells me that I should walk away, but I just wanna stay. And my friend said, I know you love her but it's over, mate. It doesn't matter, put the phone away. It's never easy to walk away. Let her go, it'll be okay. It's gonna hurt for a bit of time. So bottoms up, let's forget tonight. You find another and you'll be just fine. Let her go. Nothing heals the past like time, and they can't steal the love you're born to find. But nothing heals the past like time, and they can't steal the love you're born to find. I know you love her, but it's over, mate. It doesn't matter, put the phone away. It's never easy to walk away. Let her go, it'll be okay. It's gonna hurt for a bit of time. So bottoms up, let's forget tonight. You find another and you'll be just fine. Let her go. Dean Lewis. We draaien tussen deze aflevering van Noorderwind Live, dames en heren. Let het gezellig druk is, lekker warm in de studio.
En Albert Bonnema hier nog is, met de pianist. Albert, wat een project. Hier is dat tijd voor dus? Of moest dat tijd van meidje, neem ik aan? Ja, tijd van meidje. Een heel soort tijd. Waar zit op dit stuit al hier op een verhoor? Nou, een soort in Friesland en in Haarlem. Ja. Ik weet niet. Nee, dit is een heel groot project daar in de hal. Het is natuurlijk net een theater, dus moest er alles heen brengen. En het decor en de muzici met daarheen. En hoe is het qua akoestiek eigenlijk, met al die boeken? Is heel goed. Ja, ik heb daar al concerten georganiseerd in 2009, Zingen en Alve. En toen voelde je al op hoe fantastisch dat die akoestiek is. En dat komt nou correct door die boeken. Het is een grote fabriekshal. Ja. Heel mooi van boeten, denk ik, om naar die zin. 8 meter hoog en vol met die boeken. En dat toch correct in die akoestiek fantastisch. Het draagt heel mooi. Ja, dus wij zongen live, hè. We zongen zonder microfoons en zo. Ja, dan zei je dat in de opera. Prachtig man. 22, 24 en 24 november. Ben er nog kaarten voor? Ik ben nog wel kaarten, het gaat heel goed. En kisten nog kepen via vanplan.nl. Even op de website zien en de opera in Jan. En dan kisten kaarten bestellen. Had je nog een nummer voor u? Ja, ik wil, omdat ik, het is 2 november. En dat wist over zelf wel, Willem, toch? Vertel eens. Het is Juwet Allerzielen. Ja. Allerzielen. En er is een heel mooi lied van Richard Strauss. Dat heet Allerzielen in het Duits. En dat gaat over alle zielen. Hè, dat de mensen Juwet naar het graf gaan van de mensen die ze verlen hebben. In dit geval een geliefde. Die zei van ja, ik zet Juwet de blom op tafel. Liekes vroeger in maaien. Jou met de hoorn. En ik wil weer maar die praten, maar dat kind dan net. Dus dan gaat hij naar het graf daar. En Allerzielen is eigenlijk wel een heel mooi verhaal. Dat je het bij het katholieke geloof, als er nou in die leven net helemaal zo zuiver leven hebt, dan gisto en dan best stoon, zeg maar, dan gisto eerst in het vagevuur. En daar was dan reinigen van die zand en dan kist toch naar de hemel. Dus de katholieken die hier toch wel goed in hollen. Stek dat fikje maar hoor. Ze hadden wel een bron nog maar, denk ik dan. Live door de wind, het is mij een grote eer. Ik vind het fantastisch dat hij er is, dames en heren. Albert Bonnema. Ja. Stell auf den Tisch die duftenden Reseden, die letzten roten Astern trag herbei und lass uns wieder von der Liebe reden, wie einst im Mai. Gib mir die Hand, dass ich sie heimlich drücke, und wenn man sieht, mir ist es einerlei. Gib mir nur einen deiner süßen Blicke, wie einst im Mai. Es blüht und duftet heut auf jedem Grabe. Ein Tag im Jahr ist ja den Toten frei. Komm an mein Herz, dass ich dich wieder habe, wie einst im Mai. Wie einst im Mai.
Biekenveld, fantastisch. Hoe zit in het weekend er nog uit, Albert? Oefen je nog? Dit weekend, even zien, Joert, ben je al een heel door de gang. Nee, ja, ik moet sneuren en snoeien, moet ik mijn eigen rol. Want ik zong dus in die opera, die ik produceer en regisseer, zong ik zelf de rol van Samson, van Simpson. En als je in een gewoon operahuis bent, dan ben je 4 weken aan het repeteren. Dus alle dagen repetitie. En dan leest die rol helemaal uit de hollen en krijgt hem in je lichaam, zoals wij zeggen. Dat heb je nou net, dus het is studeren, dat ding uit de kop komt. Druk. Dus. Andrew, dankjewel. Graag gedaan. Tot de volgende keer. Kijk, heel graag. Jullie waren fantastisch. 22, 24 en 24 november, dames en heren. De opera Oppenjouwer in een... Gedik, sorry. Zei ik te jou? De Gedik, excuus me. En dan in de boekopslag van Steven Sterk. Dank wel, jongens. Hartstikke mooi. Ik hier naar 3 prachtige dames. Ik moet je me even een verhaal vertellen. En Ian Heer trouwens. Goeiedag. Hoi. Hoe heet jij? Anis, laat mij Lisa. Ja, kijk. Goed dat je het even zegt. En ik ga naar Lammy Bruins. Want Mandelien, ik denk ergens in maaien, kreeg ik een telefoontje van Lammy. En die zei, ik heb wat leuks. Net verder vertellen. En dat moest geheim blijven. Ja. We waren nog druk bezig. We hielden dan het, of het al kleer komen zo. Maar ja, achter de schermen om. Hè? En vertel het verhaal, want er zijn 2 dames. Prachtige dames naast die. Prachtige dames. Dat wist wel van de CD-uitreiking in Tjerreveen. En toen hier ik dus Anneke vregen en Mary, 2 Facebook-vriendinnen van mij. En die zeiden spontaan, ja, dat dachten we. Nou, dat vond ik zo hartstikke leuk. Ze binnenkomen en dat was zo hartstikke gezellig. Dat toen hadden we nog meisjes in treien dat zongen. En we hadden, Anneke en ik, we hadden Padam nog zongen. En mijn Mary, dat wie het Lady Be Good, Mary? Ja, ik jongens, of I can give you, ja, zoiets. Nou ja, dat gong zo alle jaren zo hartstikke leuk. Toen wie het aan het eind zeiden ze, toch wel hartstikke mooi. Ze hebben nog eens bij me komen. Dit moet een vervolg gaan. Ja, dit moet een vervolg gaan. En ondertussen heb ik natuurlijk al contact gehad met Harmen. En Harmen die had er prachtige teksten op uw strijen maken. Echt voor de leeftijd hè, van u, want we zijn natuurlijk net meer de jongste. Ik vreeg net uit de leeftijd, maar ik snap wat je bedoelt. Ja. Maar dat was dus gezellig ineens. Dat was heel mooi. Ja, en dan ga je bij elkaar en dan krijg je dus een repertoire. Nou, daar zorgt Lammy voor, hè. Want, is Lammy een beetje de baas? Nou, we kunnen er ook wat van, hoor. Ja. Maar vaak aan het oefenen? Ja. En bestaande nummers, maar met andere teksten, nieuwe teksten? Nee, gewoon nieuwe teksten door Harmen Houtman. En Lammy maakt de muziek. Waar treed jij normaal gesproken veel op? Drenthe? Ja, Drenthe. Ik kom uit Assen. En ik speel liedjes in de regio. En dan lekker jazz. Geweldig, man. Anneke Dammer, du hast mij al een heel soort mensen op de planken staan. Maar dit is echt wel bijzonder. Ja, ik vind dit echt een cadeautje. Kan ik me voorstellen. Ja, het is gewoon zelf van mezelf. Ik ga alleen en naar dingen die ik leuk vind. En dit vind ik echt hartstikke leuk. Ja. Wie het bord wen qua jongen, hè? Op elkaar of net? Nee, het klikte eigenlijk heel gauw. Ja, maar dat mag ik een bepaald ritme hebben. Ja, maar Jeraans, maar uw stem pas ik heel leuk zo bij en waar. Ja, heel leuk. De diva's. Ja. Integreert nog wel. We zijn 70 plus, dus wij kunnen best uzelf diva's nemen. Ik ben het absoluut mee eens. Lammy, is dit iets bluwends? Is dit iets titelijks? Is dit iets projectmatigs? Ja, dat weten we net. We sjoggen wel. Kist nooit weten, hoe en wat. Wij hallo. Kijk, wij ja toch, dames en heren, Noordwien Live. Als we komen te repeteren op een vrijdag, dat is 1 keer in de zafvolle weken. Nou ja, dan steert er lekker wat drinken, maar is wel eens lang komen. En lekker wat siers erbij. En nou ja, gewoon gezellig. Nou, die hak wel om de hoek, ja. Daar zit een cafetaria. Goed zo. Ha, daar kom ik. Je hebt mij de primeur gunt en daar ben ik echt heel vereerd door. Dat vind ik ontzettend leuk. Zullen we maar gewoon... Zullen we los? Ja, wij gaan los. Ja, begin mij. Een bosje rozen. De studio is VM. Dames en heren, de diva's! Soms zomaar onverwacht laat iemand je weer weten. Ik heb aan jou gedacht. Ik zal je niet vergeten. Een bosje rozen voor de allerliefste. Een kaartje met een hartje en je naam.
Een traantje met een glimlach en je denkt weer, wat hebben we het toch gezellig samen. Wat hebben we het toch gezellig samen. Je vindt het nooit gewoon. Je wordt weer blij verrast. En welke kleur je krijgt, het is liefde van je gast. Een bosje rozen voor je allerliefste. Een kaartje met een hartje en je naam. Een traantje met een glimlach en je denkt weer, wat hebben we het toch gezellig samen. Wat hebben we het toch gezellig samen. Dat bosje op die vaas lacht heel de dag naar jou. Het is tederheid, geluk, brengt warmte in de kou. Een bosje rozen voor de allerliefste. Een kaartje met jouw naam, dat zit erbij. Een traantje en een glimlach en ik denk weer, ze houden allemaal nog wel van mij. Een bosje rozen voor de allerliefste. Een kaartje maar die naam zit erbij. Een trintje en een glimke en doof is het wel. Ze denken alle keren nog aan mij. Een bosje rozen voor de allerliefste. Een koortje met jouw naam zit erbij. Een troontje en een glimkie en ik denk weer, ze houden allemaal nog van mij. Een bosje rozen voor je allerliefste. Een kaartje met een hartje en je naam. Een traantje en een glimlach en ik denk weer, wat hebben we het toch gezellig samen. Een traantje met een glimlach en je denkt weer, wat hebben we het toch gezellig samen. Het nummer gaat over cheese. En wie? Wij houden zo van cheese. En wijn? Ja, en wijn. Wijn en kaas. Oude kaas die is vaak overheerlijk. Oude wijn die streelt je roze tong. Niet echt piep, we zeggen het maar eerlijk. Maar de swing die houdt ons lekker jong. De swing houdt ons jong. Een praatje hier, bezoekje daar, glaasje, rode port. En weet je nog, die liefde toen? Wat is het leven kort? Oude kaas die is vaak overheerlijk. Oude wijn die streelt je roze tong. Niet echt piep, we zeggen het maar eerlijk. Maar de swing, die houdt ons lekker jong. De swing houdt ons jong. Een kennis komt, dat is lang geleden. Je zwijmelt even weg. Een oud portret, ze leeft niet meer. Wat is dat jammer, zeg. Oude kaas die is vaak overheerlijk. Oude wijn die streelt je roze tong. Niet echt piep, we zeggen het maar eerlijk. Maar de swing,
die houdt ons lekker jong. De swing houdt ons jong. We swingen door zolang het gaat. Die drive zit in ons bloed. De hoge noot haal je niet meer. Maar wie zegt dat het moet? Een oude kaas die is vaak overheerlijk. Oude wijn die steelt je roze tong. En niet echt piep, we zeggen het maar eerlijk. Maar de swing die houdt ons lekker jong. Oude kaas die is vaak overheerlijk. Oude wijn die steelt je roze tong. En niet echt piep, we zeggen het maar eerlijk. Maar de swing die houdt ons lekker jong. Maar de swing die houdt ons lekker jong. Maar de swing die houdt ons lekker jong. De Diva's, dames en heren. En we gaan even naar de break, helaas. Het NOS-journaal breekt even in. En dan komen we bij hem voor het laatste nummer. Zullen we het zo doen? Oké. Dit weer fantastisch. Ja, geweldig. De Diva's, straks live hier in Noorderwien Live. Maar eerst het nice. Met een bouwgarantaannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouw zeker. Met Bouwgarant. Voordeel bij Trekpleister. Deze week alle Supradin Femina en alle Ghoul haarverzorging en kleuring 1 + 1 gratis. En er is nog veel meer voordeel. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Ook online. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Vraag een accountmanager buitendienst wat DAB Plus is en je hoort... DAB Plus? Ja, dat is die nieuwe online tool voor je rittenregistratie. Toch? Nou, nee. Maar het is wel het beste van het beste als je onderweg bent. Want met DAB Plus digitale radio geniet je van meer zenders dan ooit. Dus toe aan een nieuwe auto, kies er dan een met DAB Plus. De digitale opvolger van FM. Check digitalradio.nl. Kleed jij het deze winter kakelbont aan in huis? Nu 15% IKEA Family Korting op alle vloerkleden, tapijten en voor thuis. De actie loopt tot en met 12 november. Kom naar de winkel of koop het op ikea.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. As is dus terug bij Noorderwien Live. Maar eerst het nice uit de provincie met Titus Heijens. Justitie had 8 jaar cel en TBS eerst kutsie in de Ljouwter die ervan verdacht wordt dat er Ursel Sprot deerstutsen had, verleden hier oktober. Nevens het Iepenbier ministerie kent het net oorzaak dat de verdachte de dier er is. Hij waart nog verskaten tjoegen en de camerabeelden wijzen in de richting van de man. Nevens een officier van justitie had de politie ook oren mogelijke verdachten jet, maar zij voelen alle jaar al gauw ouwe. De Ljouwter wordt deerslag te Lesterlijn, moord kan net bewijst worden. De verdachte ontkent dat hij Ursel Sprot deelstutsen had. De plan voor een nieuw Cambuurstadion bij het WTC-terrein in Ljouwert ben weer vlot lutsen. Onderwijsinstelling Friese Poort hield toch ruimte in het nieuwe complex. Ja, de luts de squallen hem waarom met de plan, omdat de gemeente afspraken net naaikommen zo oer tijdelijke huisvesting voor de Friese Poort, zolang het de squallen net te plakken in dat nieuwe complex. Maar dat scheel is nou oplost, zei burgemeester Kronen van Ljouwert. De Friese Poort moet er niet onder te lijden hebben als het vertraagd wordt en ze hebben tijdelijke huisvesting nodig. Dus tijdelijke huisvesting is nu binnen de business case opgelost. We kunnen nu weer grote stappen vooruit zetten, samen met de provincie en met de private partijen. Het is nu helemaal klaar en we gaan het nu regelen. In kalk en cement zal het stadion komen. Zwaarginstelling Noorderbrug zit maar in miljoenen te kwaad. Noorderbrug had vestigingen in Ljouwert, Drachten en Snits en ook in Greenslaan en Drenthe. De organisatie biedt onder oren dijbesteging en beschermen wenjen. De werk is aan 800 mensen. De problemen binnen ontstaan nadat de bestuursstructuur veroren is. Zwaarpersoneel waart doe zelfs verantwoordelijk voor financiën en maaiwerkers en het gevolg wie onder oren dat er te volle uitstuurkrachten in hier binnen. De organisatie verwacht het net dat de bezuinigingen ten koste gaan van de zwaar, maar ontslagen binnen elke dag net voor te komen. Uitjouwerij Jongbloed van Heerenveen zet op dit staat de dweslezer in de merk in Amerika. Het bedrijf had dat miniboekje een tal jaren lien zelfs ontwikkelen. Er zijn intussen 430.000 dweslezers drukt voor de Amerikaanse merk.
Nevens salesdirecteur Jacco Klok van Jongbloed komt het wel goed, maar de verkoop ervan. Ze zijn begonnen met 350.000, maar de boekhandels hebben zo goed ingeladen, dus dat de boekhandels al kopen. Want ze mochten vorige week pas beginnen met verkopen. Toch hebben ze alweer een herdrukorder geplaatst. Dus ze hebben er zelf ook heel veel vertrouwen in. Het waar dan, 3 zinnen. Het is meer droeg, er zit net volle wien en het is een gratis onvermoon. Droeg een zinnen skien waar, dan is het 10 of 11 graden. En nachts hebben we vroegstonden groen, snijden ek zinnen en dan is het weer 11 graden. De Woonboulevard Groningen vindt u aan de Peizerweg in het Hoendiep. Alles op woongebied in meer dan 60 winkels. In elke stijl en iedere prijsklasse. Aanstaande zondag is het van 12 tot 5 koopzondag. Kijk op woonboulevardgroningen.nl. Een dag geen eten. Voor de allerarmsten in Oost-Europa is dat in de winter realiteit. Duizenden mensen zijn afhankelijk van hulp. Daarom deelt Zending Over Grenzen voedselpakketten uit. Kijk voor meer informatie op zendingovergrenzen.nl. Of maak meteen uw gift over op Giro 6004. Helpt u mee? Speelgoed koper bij Kruidvat. Deze week tweede halve prijs op heel veel speelgoed. Op is op. Dus haast je snel naar de winkel of kruidvat.nl. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Help samen met Zending Over Grenzen de allerarmsten aan een voedselpakket. Giro 6004. Bij iWish geven we graag wat extra aandacht aan onze klanten. Maar we geven meer. Als u nu een multifocale bril koopt, krijgt u €200 korting. iWish Opticians. Meer oog voor jou. Nou, dus dit wordt onze core strategy. Aagje, jij had nog een vraagje? Ja, ik mis het advanced comfort in deze ruimte. We zitten hier nu al zo lang. Waarom hebben we bijvoorbeeld geen coffee break alert? Zoals standaard in de Citroën C3. Sorry? Ontdek het comfort van Citroën tijdens de Comformidabele dagen. Direct rijden en voorraadvoordeel tot wel €2000. Kijk op citroën.nl. Citroën. Jij shopt het. Jouw raamdecoratie. Nu 15% voordeel bij Quantum. Op alle soorten voor jou op maat gemaakt. Quantum, daar woon je beter van. De Mandenmakers Marathon met 25% korting op al onze keukens. En u maakt iedere dag kans op een gratis keuken. En we zijn elke dag open tot 10 uur, dus kom snel langs. U heeft nog 9 dagen. Mandenmakers, het huis van keukens. Omroep Friesland. Asses Jerk, Grubbe Douwstra, de Diva's, Eddie Mulder zullen nog optreden, maar eerst nog even aan de bar. Twee heren, maar hier had een prachtig mooi t-shirt aan, Stichting Blues Night Middelum. Ja. Wat zit op de achterkant? Het hele programma. Is het u de hol of net? Jawel. Ja, hè? Dusting Blues, Robert was een band, Little Boogie Boy en last but not least Magic Frankie. Het is een 4. Ja, het is Monte Jonse 4. Ja, precies. Ja. Ja, we hebben een geweldige feest met deze muzikanten. Hoeveelste keer is het eigenlijk? We doen het voor de 20ste keer. Jeetje, dat is echt een traditie. En een jubileum dus. En een jubileumuitvoering. Daarom heb ik hele speciale artiesten Monte. En het wordt echt geweldig. Ik had het idee dat de blues wel weer leeft. Helemaal, ja. En dan ben ik zelf net eerst een liefhebber, maar ik vind het wel mooi om te jaren. Maar ik ben net de liefhebber dat hij is. Ja, dat bent echt een freak, hè? Ja, ik ben gek. Ja. 20 keer, alle 20 keer direct bij? Ja, ik ben een beetje voorzitter, dan mag ik bijwezen. Ja, nee, maar de eerste editie hier is er weer strekkel bij. Ja, zeker weten, ja. Maar welk idee hebben we het ooit opgestart? We moeten even wat leuks doen? Of? Nou ja, we hebben een keer een bluesjong van Oren speeltje en dat zijn we een week wel. Dat hebben we het hier erop hebben die. En dat bedoelen we nou. Ja. Nou, ik schrijf alleen de blues mijn werk. Ik zeg Jules Holland lessen, BBC, met Joe Bonamessa. Ja. Dat ben wel de grote namen hè? Ja, die kunnen we net betalen. Ik denk een miljoen. Nou, dat gaat mooi die kant uit. Ja. Het is wel een mooi steun hebben. Ja. Ik ken hem nog in Belly. Ja. Magic Frankie, goeie naam trouwens. Ja, Magic Frankie had hij op elkaar zat in 1990 en toen hebben wij gezegd, om maar 4 uur komt hij. Ja. Toen hier in 2004 hier in de Hesselbloeming gewoon en dat, toen misleerd het, hebben alle kaarten bij waarom die, maar dat is van die man is net te vervangen. Nee. En die erop hebben we wel gewoon en toen weer er een beetje bij en nu hebben we alle hier hebben dus op de Blues Night. Fantastisch. Waar speelt het meer? Je had de naam al even neer, maar nog bijzondere naam? Kees Dussink is een band rondom Kees Dussink. Die man is toen alweer die awardwinnaar wordt in Das Blues. In Vennep is dat altijd. Robert Vossen band, beste vocalist van 2016, beste album van 2016. En dan heeft Hein Meidel, de Boogie Boy. Nou, dat is hartstikke goed. En dan hebben we Magic Frankie, dat is de afsluiter. En daarna is een matje voor jou nog eventjes jammen.
als afsluiter. Ja, een geweldige Hammond-speler, hè? Pascal. Ja, dat is formidabel. Echt beuken. Dat is zo mooi. Dat wordt mooi hoor. Ja, echt vol. Ja. Tente, hoe zit het? Nee, het is de uitvoering Stichting Blues Night Mullum. Maar dat is in Haas, in Trebal. In Trebal? Ja, daar kunnen we wat meer meesken kwijt. Oké. Dat dorpshuis, dat was wat te liets. En we wonen wat grutter. En... Wel een stap. Ja, in Mullum gingen we al iets verkocht geweest. Meer as. Dus in Trebal ging ongeveer volle meer in. Net stenen maar erheen. Ja, ik zoek er even aan. Hoe let's? Nou ja, Trebel dus, Haas. Ja, jou niet ontwarren, niet op 9 uur beginnen we. Maar Kees Dussink en dan hebben we een set van uur en dan hebben we een pauze ombouwen naar Robert Vossenband. Die begint dan maar zelf weer met zijn band even. En dan komt Hein Meijer erbij, zijn gastoptreden. Dan hebben we wel iets pauze. En dan hebben we dus de comeback van Magic Frankie. Ja, fantastisch man. Hoeveel kost het? 12,50 kost het juurt nog en morgen bij de kassa €15. Trebel, Haas, Stichting Blues Night Mullum, Middelum. Ja, net stenen we erheen, maar bestel ze op tijd, want het gaat hard. En wat wezen? Op een site zijn alle adressen, telefoonnummers, Jagerbaar, maar Middelum en neem maar op. Succes jongens. Ja, dankjewel. Goed, dankjewel. Mooi. Ja, jou een applaus hier. De Bluesman. Geweldig. Mullum. Prachtig. Lammy, geweldig. Wat klonk dat mooi. Ja joh, dit is echt een feestje steeds. We kunnen niet je zaal dat rijden. Fjouwer. Ja. Niet te vergeten. Geweldig. Hoe ben je bij de gitarist? De gitarist is de partner van Mary. Je hebt verkering. We hebben dik verkering. Dik verkering. Al 8 jaar. We kennen Anneke, we kennen Lammy inmiddels hier in Friesland. Hoe lang is jouw carrière inmiddels al? Heel lang hè? Ik was 14 toen ik begon in een cabaretprogramma. Nou, daarna ben ik van alles gaan zingen, maar ik ben uiteraard op de jazz, want dat trok mij altijd. En ik ben nu 79, dus dan kun je drinken. Hoe lang? Oh, reken zo met. Ja, wat een carrière, dames en heren. En nog mooi met de Divas op pad. Nou, wie weet dat dit... dat wordt hartstikke leuk, dat kan niet anders. Anies en ik hebben een heel fijn duo. Geweldig, want Anies maakt overal orkestbanden bij. En daar treden we dan bij op. En dat gaat heerlijk. Mooi man. Anneke, nog hier. Ja. Op Facebook is Mary Veldkamp. Ja. En dan zegt er staat allemaal muziek van hun op. Fantastisch. YouTube. Mary Veldkamp, YouTube. Ja, maar kom gewoon lekker eens met je beiden. Zullen we het zo doen? Ja, heel goed. Voor. Welk nummer de game doen? Ja, graag. Ik snap dat ze er even in hingen bleef. Oh nee, ja, graag. Nee. Een leuke jongen. Dames en heren, de Divas. Een leuke jonge heer, niet meer de knietjes en de heup. Soms zeer een dutje bij de haard, heel graag een reisje naar Parijs. Vandaag, wat je niet meer kan, dan moet je snel vergeten. Wat je heel graag wil, dat zul je nog wel weten. Wat je altijd moet, stel dat maar uit tot morgen. En de gezelligheid, daar kun je zelf voor zorgen. Een spijkerbroek met gat, oh nee, een tattoo op je bil. Oh jee, gebakje bij de thee. Nou, een hoekje voor de zon. Graag blauw. Wat je niet meer kan, dat moet je snel vergeten. Wat je heel graag wil, dat zul je nog wel weten. Wat je altijd moet, stel dat maar uit tot morgen. En de gezelligheid, daar kun je zelf voor zorgen. Wat je niet meer kan, dat moet je snel vergeten. Wat je heel graag wil, dat zul je nog wel weten. Wat je altijd moet, stel dat maar uit tot morgen. En de gezelligheid, daar kun je zelf voor zorgen. Een stoere bungee jump, ga weg. Een Harley Davidson, nou zeg. 40 jaar lang, ja, het gras was nooit zo vol. La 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 la. Wat je niet meer kan, dat moet je snel vergeten. Wat je heel graag wil, dat zul je nog wel weten. Wat je altijd moet,
Stel dat maar uit tot morgen. En de gezelligheid, daar kun je zelf voor zorgen. Tjadapadapapa. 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 En de gezelligheid, daar kun je zelf voor zorgen. Wat je niet meer kan, dat moet je snel vergeten. Wat je heel graag wil, zul je nog wel weten. Wat je altijd moet, stel dan maar uit tot morgen. En de gezelligheid, daar kun je zelf voor zorgen. Ja, daar kun je zelf voor zorgen. Geweldig. Samuel, ik kijk zondag worden. Dat lijkt me fantastisch. Hoe is dat met die dames? Nou, ja, ik moet wel oppassen. Ja. Pas op je woorden. Ja. En ik stond tussen 3 dames, dus... Ja. Nou, neem je Mary ook eens mee met z'n tweeën? Neem ze mee, ja. Wij gaan een afspraak maken. Oké. Dankjewel. Lammy, het vond het fantastisch. Dankjewel. Het was hartstikke gezellig. Het is zo leuk. Kom je hem weg? De première, als het van de komst weer. De tweede keer, denk ik. You got a deal. Mary, je komt met je vriendje terug. Oké. En graag met z'n drieën nog een keer. Jullie zijn prachtig, maar jullie zingen ook nog fantastisch. Dank je. Ja, zeker. Maar we moeten wel, hè? Anneke, Jongensgala. Ja. Moet een beetje leven houden. Jongensgala. Ja, dat wordt weer fantastisch. Dat wordt dit hier multicultureel. Ja. En juist ben we aan het repeteren, was het wordt weer klasse. Ja, en dan gewoon de diva's, de verhoortoer, vind ik. Nou ja, dit is, dat komt op je paard, zei ik dan. En ja, ik vind het zelf prachtig om dit te doen. Leuk, hè? Was mijn waarschuwing. Dankjewel. De diva's, dames en heren. Ja! Dan draai ik even een rondje. En dat is dan toch, dit is TV, Sonja Hassesse. En dan eerst dit Gurre daar. Ja, dat is Gurre. Ja. Geweldig, hè, de diva's. Maar, prachtig, ja. Ja, dat, ja. Jongensgala. Ja, Jongensgala, ja. Nou ja, ik mij vermijd, want dat vind ik altijd leuk. Ja. Volle bak. Ik begreep, ja. Zo, ik zit net maar in de organisatie. Nee. Voor alle duidelijkheid. Nee, ik heb begrepen dat het uitverkocht is. Prachtig voor zelfs. Dus ja, wat wil je nog meer? Hey, album. Ja, ik zweer iedereen hoor de kap om album. Die grap heb ik, het zie je niet lang, maar Jaap die wordt 15 niet lang, denk ik. Ja. Maar Jaap komt het er eindelijk van. Ja, nou ja, maar alle versjes, alle liedjes die erop matten, die binnen van 95% is alles clear. Okay. Het is nou net meer als een kwestie van plannen en eens een keer gewoon de studio in en, nou ja, en dan maar los. Maar wat ik zei altijd, de laatste oorleer zei ik, voor het eind van dit hier er. En toen neemde ik een iertal, dat we je net verstaan. Nooit weten van. Nee, maar ik zie nou uiterlijk van de simmertakken meer. Dat is er een nice idee. Dan horen die er gewoon. En dan gaan we wel weer reden om die uit te nodigen. Goed jongen, in ieder geval op de kwarte termijn live te zien bij Jaap Lauwers, dus de Griek. Ja. Dan hebben we het over muziekcafé De Compagnon vanaf jou roeren om en om. Lekker spelen, een drankje erbij. En dan heb je een prachtige, genoeglijke snuitermikje. En ik neem het gewoon een concert van de beide heren. Goed zo, welke keer is het waar? Nou, ik doe iets aan het sluiten wat doen. Want dan zie je traaien van die vrouwen die toch net moeilijk over hun leeftijd. Dat ben nog 70-plussers en het even verdorie, dan ben ik haast nog een jonkje. Wils ik mezelf al aardig op leeftijd vind. Ik ben ik al mijn pensioen, dat weet je. Tenminste, waar dat nog net weer, die weet het dan ook. Ben ik al paken. En ik heb wel eens, dat het en ik wat mij ouder om te krijgen, dan ren ik de kamer in en dan denk ik van, wat zoek je ik maar weer. Ik weet niet dat dat meest bekend voorkomt. Maar ik heb wel eens dat ik maar uit bed kom, de douche instappen in een spiegelshow en denk van, waar bist du aan, jong? Zo, dan ben je verder van huis. Yes, ken ik op een rond, ben zuiver wat hoe stuur, want ik had er geen idee van waar ik ben. Ik weet net waar ik wijkel, of waar ik heen en zoer, en ik zoek je mee zo waar ik het vrede ken. Mijn accu is leeg en ik mijn eigen batterij, en ik ben prakken sherry man, hoe kom ik je nou bij? Soms bad mijn ogen regelt voor al de laatste tijd. Dan ben ik zelfs vergeten wat ik ben. Ik door de eigen iepen, lees samen in een bed.
Zat te roken ben ik in het ziekenhuis. Maar hoe ik hier te landen kom, ik weet het werkelijk net. Ben eerlijk zijn nog aardig in de soes. Maar sjodder is de zuster, nou kom grip alles kleer. Ze sjot me wat begrutje doen en zei te loed meneer. Wie maat jou gegevens ha, jouw naam, pas en pin. Maar ik ben let vergeten wat ik ben. Dan zit ik in een kamer, mijn briltje bij de hand. Nog altijd geen idee van wat ik ben. Achter een tafel vol met boeken, van mensen mij verstaan. Waar weer dat een van Harmy helpen kan. Dus lees ik Aristoteles en Socrates en Kant. Verdiep ik me in Sigmund Freud en Friedrich Nietzsche. Want do bestaat er op het doelen, door Rinsbord in de mist. Als du zelfs vergeten best was best. Maar dan stink we bij de bakker, of ren ik hoe de dik. Haast altijd er wel in die Jimmy zei. Ze is best toch net die gurbe, die zo'n verdouwe riek. God jongen, wat liggen stoobot op die hei. Dan sjog ik hem verrommen on en alles valt te plak. Ik ren ik bij de winkel in en keep je voor gebak, want het is reden van een feestje. Als stoppen net verjist, zolang het me nog weet van waar die in best. Zolang het me nog weet van waar die in best. Zolang het me nog weet van waar die in best. Gurbe Douwstra, hem graag te gast. En als zin has komt maar weer eens Delgurbe. Dat is een wildcard voor dit programma. Ik heb een onbeperkte wildcard begrepen. Dus. Die strippenkaart hoef ik net al te tekenen. Ik zal er geen misbruik van mij. Mij er vooral wolkenbroek van. Dus kan Gurbe bij deze uitnodigen. Als hij zin had, dan komt hij maar. En hij is altijd welkom. Jim ben welkom. Nogmaals, de Griek dus. Kom er snel te Mickey. En dat je hem dit in de verhellingsjoggen van de Mickey dus vanaf jou roeren. De kampioen. Succes met het album. Ja, kom leer. Verder ben ik We gaan het feestje hier vieren. Goed. Ik in Monta, hij ligt een beetje in dat opzicht wel op mij. Want ik heb nooit één ding bij maar altijd zien dingen tegelijk. En ik zei het zien, Eddie, kom even in Del, want dan komt het bij Bob te spelen. Dus in Kwanje, dat is een Huutskamer concert. Prachtig zaaltje trouwens. Ja, Eddie, hoi. Leuk dat je best trouwens. Ja, ik vind het altijd leuk om hier te werken. Ik had de hand weer vol met een cd en 2 posters. Waar maar we het als eerste hebben nog, hè? Nou, de cd dan eerst. Ja, hè? Ja. Wacht even, ik zal even de posters voortlezen. Nou, daarvoor ben je een beetje spullie en een beetje promotie maak je natuurlijk, een beetje aan de bel lopen dat het ding weer uit is. Wat voor cd is ook om screw te zijn. Eddie Mulder zit er op een vakkant, mooie foto, Waves zit erop. Ja, Waves is een van de titels die erop staat, komt eigenlijk van de eerste cd, de Dreamcatcher die ik een paar jaar van uitbracht. Dit is een dubbel cd waar de eerste cd gedeeltelijk gevuld is met de bandgerichte stukken van de eerste 3 cd's plus nijwerk. En de tweede cd is een registratie van een optreden in Polen vorig jaar in Torun bij een festival. Ja. En dat is ik op cd kunnen halen. En dit is Eddie Mulder solo, hè? Zeker, de tweede cd is zonder meer. De eerste cd ga ik uiteraard, omdat het groepsgericht is, medemuzikanten bij. Solo's is het dan altijd, moet je nog met een akoestische gitaar? Zit je altijd op de albums mee akoestische gitaar of wisselt dat? Ik speel elektrische gitaar, dokker ik op, basgitaar. Ja, bedoel ik, hè? Dus net alleen een akoestische gitaar wordt dat ombelangrijk. Nee, het is inderdaad een combinatie van dingen. Ik maak graag probeer je een gevarieerde cd te maken zien. Terwijl die wel instrumentaal is. Dus dan moet je zorgen dat er wat variatie ontstaat. Gewoon eerst een gitaar, waar dat op zichzelf niks mis mee is. Maar dan komt het eigenlijk een beetje in de puristische hoeken terecht. En ik wil graag wat oorsmaatje. Voor een breed publiek. Ja. Fantastische muzikant, dames en heren. Ik ga hem graag te gast. En het is altijd piekenvel. Ik heb 2 nummers spelen, maar nou eerst één. En daarna kom ik weer bij die, want we gaan nog 2 affiches. Die mag ik nog even bespreken. Maar daar kom ik straks nog even op. Ja. Even net ingewikkeld, maatje Eddie. Welk nummer begint mij? Tales from Torun. Eddie Mulder, live in Noorderwien.
Wauw, fantastisch. Wat een muzikant, wat een gitarist, dames en heren. Eddie Mulder. Album is uit, dus Waves op de normale digitale manier. Dan denk ik al, je wordt te verkrijgen of net? Ik wel, dat is eigenlijk crack al je slagen. Dat wordt via CD Baby in New York eigenlijk regelen. Maar we hebben een eigen label, Oscar uit Polen. Die brengt het fysiek dan wereldwijd uit eigenlijk. Ja. We praten straks verder en na de break word ik aan het tweede nummer van de jaren. Dan komen we ook nog op die affiches van die, want we hartstikke bij al je linken met prog-muziek. En hij speelt het bij Bob de Boer. En Bob de Boer is iemand die rent je drok met zijn camera te zwaaien. Bob, hoe is hij? Dag Willem, prima, ja, mooi. Je hebt een prachtig mooi klein zaaltje in Quayum, prachtig mooi dorpje. En daar hast heel vaak concerten. Ja, het loopt een beetje op. De frequentie was 1 keer per maand in het allereerste begin. Ja, dat was nog net meer. Nee, het is nu 2 tot 3 keer per maand. Ja, dat gaat heel goed. Omdat het te leuk is? Ja, nou ja, ik heb er ontzettend veel lol in. Hè? Dus je pakt jezelf er ook een beetje mee. Het is ontzettend veel werk, want je doet het in principe helemaal alleen. Maar ik vind het, het is mijn passie geworden. En wat ik dus altijd wel zeg, en dat ook heel belangrijk is, de muzikanten, maar zeker het publiek, reageren zo enthousiast op het theatertje. En de sfeer is gewoon heerlijk. En dat geeft echt een goede energie. En daar doe je het voor, hoor. Dat vind ik echt belangrijk. Mensen moeten daar een zin hebben. Zowel muzikanten zoals Eddie vanavond komt spelen. Dat geeft wel nog aan. Want je prachtig mooie affiche. Concerts and more at De Wier. Kwam je dus. Ja, Eddie, hoe is het als net uit te lezen? Dat fantastische muzikant. Ja, daar ben ik ook heel blij mee. Eddie is ook een graag geziene, terugkerende gast in het theater. Hij heeft natuurlijk ook met Two Faces, met Jos Hartenveld, heeft hij ook al 2 keer gespeeld. Nou, dat waren ook fantastische concerten. En ik vind het ook echt top dat Eddie nou weer solo speelt. En als er mensen zeggen, nou, daar wil ik vanavond naartoe, dan zijn ze van harte welkom. Want ik heb nog plek. Dus, hoe kun je mensen bij die komen qua kamer? Even bellen op het 06-nummer. Of 06 547 631 54. Of even mailen. Een mailtje naar Bob de Boer. Of even googlen en dan kom je wel heel snel bij Theatertje terecht en zit wel een mail. Theater Wier Quayum. Nou, wat had nog meer op het programma te staan? Ja, dat is een heel druk weekend voor mij. Want zondagmiddag is een heel nieuwsgierig evenement, om het zo maar te noemen. Dat is met Wiebe Koldiek en Thijs Meester. Ik heb dat stuk een keer gezien in het bovenzaaltje. Hoe heet het mooie café? Nou ben ik het even kwijt. En toen dacht ik, nou, als zij dat zouden willen spelen in Quayum, dan zou dat heel mooi zijn. Wat kun je het doen? De grens. De bewustwording, wie zijn wij? Waar ben wij Friesen? En de provincie loopt uiteindelijk onder water. Waarschijnlijk niet bij mij, want ik woon op de Terp, dus ik hoop dat ik... Dus is wat beter, hè? Ja, maar wat blijft het Fries overeind? Onze taal, onze cultuur, onze muziek, alles eromheen. En het is een wat interactief stuk. Het publiek wordt er meteen bij betrokken. Er worden vragen gesteld en samen met het publiek wordt het stuk opgevoerd. En er is ook een korte pauze. Na de pauze kun je er ook nog in discussie gaan over het Fries zijn, het Friesland in het algemeen, de Friese taal en Friese cultuur. Het is een prachtig stuk. Ik kan het echt aanraden. Ook daar is nog wel plek, dus ik kan het echt adviseren. Ik vind het erg leuk. En het grappige is, Willem, je zou zeggen we doen het in theater, maar dat doen we nou in dit geval niet. We doen het in de huiskamer. Die is heel mooi. We proberen het nog wat intiemer te maken. Ik in die mooie i-tafel van Dijlijk is speciaal nog zitten. Prachtig mooi. De Wier, Snijden Mickey dus. Jong, Eddie Mulder. En dat je hem dit joggen in de verhelling, dan kist er nog correct in, want dat is dan Snijden morgen. En van de Mickey dus, kist er dus nog naar die vaststelling. Maar eigenlijk wordt discussie over het Friese gevoel. Dan nog heel snel even de Mudbirds. De Mudbirds, nog niet gespeeld in Quayum. Dat wil zeggen... Blues Duo. Ja, Blues Duo. Oordebeeld Ziel. Wild Blues noem ik het. Ellen Laws en René Tweehuizen. Blues waar je kippenvel van krijgt. Licht versterkt nu. Ze deden eerst dingen akoestisch, maar ze doen nu ook met geluidsapparatuur van alles. Een absolute aanrader. Heel blij dat ze komen. En de Mudbirds vind ik een topact. 16 november. Goed, bij Bob Allier. Mail hem even pinupsandowns.com. Op alle mogelijke manieren het woord kan maar Google even op Bob de Boer, Quayum de Wier. Wil even hingen, straks nog een nummer van Eddie. Maar eerst erbij. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oorstemt op Dij. Als kaal zijn niet je keuze is, geef Frans Kopal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl.
10 jaar Sani Direct. Al 10 jaar badkamers en los sanitair. 10 jaar de beste merken. En al 10 jaar uw sanitair specialist. En dat vieren we. Kom naar ons jubileumfestival. Voor 40% korting op complete badkamers. En een gratis wc. Sani Direct. Al 10 jaar, direct wat je zoekt, direct de laagste prijs. Nu verkrijgbaar bij Frans Kopal Haarwerken. Secret Hair, de onzichtbare haaraanvulling voor man en vrouw. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Vraag een filerijder wat DAB Plus is en je hoort... DAB Plus. Oh ja, dat is dat je wielen niet blokkeren als je hard moet remmen, toch? Nou, nee. Maar het is wel het beste van het beste in de auto. Want met DAB Plus digitale radio geniet je van kristalhelder geluid. Dus toe aan een nieuwe leasebak, kies er dan een met DAB Plus, de digitale opvolger van FM. Check digitalradio.nl. Bij Mitsubishi zit SUV in ons DNA. Altijd klaar voor avontuur. Robuust, rijk uitgerust en betrouwbaar. We hebben altijd een SUV die bij je past. Met 5 jaar garantie en nu tot wel €3000 voordeel. Ga voor een persoonlijk overstapvoorstel naar mitsubishimotors.nl. Mitsubishi Motors. Een bijzondere vakantie beleven? Ervaar samen de magie van de winter. Ontdek Village Nature Paris. Een unieke Centerparks-beleving met een van de grootste zwemparadijzen. Vlak bij Disneyland Parijs en de Eiffeltoren. Boek nu op centerparks.nl. Centerparks. Echt even samen. Kleed jij het deze winter kakelbont aan in huis? Nu 15% IKEA Family Korting op alle vloerkleden, tapijten en voor thuis. De actie loopt tot en met 12 november. Kom naar de winkel of koop het op ikea.nl. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. Minister Bruins gaat zich actief bemoeien met het kiezen van een overnamekandidaat voor het failliete ziekenhuis in Lelystad. Zijn belangrijkste eis is dat de spoedeisende hulp en verloskunde in Lelystad beschikbaar blijven. Bruins hoopt dat de overnamekandidaten bereid zijn met hem het gesprek aan te gaan over hoe de overname moet verlopen. Hij denkt dat hij maandag hun bod binnen heeft, zodat hij woensdag een besluit kan nemen. Wie de overnamekandidaten zijn voor het ziekenhuis in Lelystad wordt later vanmiddag bekendgemaakt door de curator. Een jongeman die ervan wordt verdacht dat hij deze zomer in Rotterdam een studente heeft verkracht en heeft geprobeerd haar te vermoorden, heeft voor de rechtbank een bekentenis afgelegd. De man van 18 volgde de vrouw naar haar woning, viel haar aan toen ze haar fiets wegzette. Ze raakte ernstig gewond, ze lag dagen in coma. De verdachte kon een paar dagen later worden aangehouden dankzij camerabeelden en een DNA-match. De man wordt ook verdacht van een aanranding diezelfde nacht en enkele straatroven in de weken voor de verkrachting. Maar die zaken ontkent hij. Hij wordt onderzocht in een kliniek. In Den Haag gaan stemmen op om een Pakistaanse vrouw die is vrijgesproken van godslastering in Nederland op te vangen. Asia Bibi loopt in haar eigen land gevaar, vinden CDA en D66. De christelijke Pakistaanse was ter dood veroordeeld omdat ze de profeet Mohammed zou hebben beledigd. Ze zat 8 jaar vast. Deze week werd ze alsnog vrijgesproken. En dat leidde in Pakistan tot protesten van fanatieke moslims die eisen dat de vrouw publiekelijk wordt opgehangen. In Pakistan kan ze geen kant op, zeggen CDA en D66. In afwachting van haar vrijlating zit ze op een geheime locatie in Pakistan. Het weer. Alleen in het noorden valt nog een enkele bui. Verder zijn er flinke perioden met zon en het is ongeveer 11 graden. Vannacht wordt het kouder. In het oosten is er kans op nachtvorst. Morgen is er opnieuw veel zon en dan is het ook weer een graad of 11. Dit was het NOS Journaal. Ja, nog 1 uur te keer met Noorderwind live. Maar straks een heel soort verrassende optredens nog. En we hebben ook nog een leuk agenda-tipje. Maar eerst reclame. Supersnel kozijnen bestellen? Toeleveringonline.nl. Maatwerkkozijnen vanaf 5 werkdagen. Bestel simpel en snel op toeleveringonline.nl. Of je nu energie wilt opwekken of juist wilt verduurzamen, het is goed voor het milieu en je portemonnee. Win-win dus. Bij Engie noemen we dat een win-woon situatie. En die is voor iedereen anders.
De een heeft isolatie nodig en de ander zonnepanelen. Creëer jouw ideale win-woonsituatie op engieenergie.nl. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutum. Ga ook voor 100% groene energie van Engie. En ontvang de nieuwe Nest Thermostat E. Of kies je eigen win-woonvoordeel op engieenergie.nl. Kijk jij in de supermarkt alleen naar de producten of ook naar het verhaal erachter? Stop uitbuiting en kies voor Fairtrade. Geef boeren in ontwikkelingslanden kans op een beter inkomen. Koop Fairtrade en maak het verschil. Zo simpel is het. Bij iWish geven we graag wat extra aandacht aan onze klanten. Maar we geven meer. Als u nu een multifocale bril koopt, krijgt u €200 korting. iWish Opticians. Meer oog voor jou. Kies voor Café Intention, de biologische Fairtrade koffie in het gele pak. De Mandenmakers Marathon met 25% korting op al onze keukens. En u maakt iedere dag kans op een gratis keuken. En we zijn elke dag open tot 10 uur, dus kom snel langs. U heeft nog 9 dagen. Mandenmakers, het huis van keukens. Kies deze Fairtrade week bij Lidl voor seizoenschocola met Fairtrade cacao. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En nog hier de oren te gaan met het muzikale dwarsplein van Friesland. Maar alleen nog optreden hier en we beginnen ook nog even praten over een evenement. En ja, ik ga een beetje op. Wander, we beest! Ja, daar komt hij al aan. As I was walking down the road, feeling fine and larky, a recruiting sergeant came up to me, says, hey, you look fine in khaki, For the king he is in need of men who can read this proclamation. A life in Flanders for you then would be a fine vacation, Would be a fine vacation, Would be a fine vacation, Oh, nog even een lidstukje. Wander, hoi! Hey, hoi Willem. Wander van Duin. Vertel even, waar is mijn naam? Pedis Dehoff ben we hier. Dat is Carol Tummers, Mario Kramer, Wanda van Duin. Klinkt lekker. Ja. En wat gaan we doen? Wij hebben komende zondag de première van onze muziekvoorstelling. Brothers in Arms heet het. Het is dit jaar 100 jaar geleden dat de wapenstilstand kwam die een einde maakte aan de Eerste Wereldoorlog. Dat is geen leuk verhaal verder. Of ja, wel dat die wapenstilstand kan, maar die hele oorlog eigenlijk niet. Alleen er is zo verrekt veel mooie muziek over geschreven. Verder is er niks moois aan die hele oorlog te vertellen. Maar het heeft creatief wel wat opgeleverd. Ja. En we hebben een programma gemaakt met heel veel van die muziek erbij en vooral heel veel andere muziek. Het is gewoon een Iers feestje. Het is gewoon hartstikke leuke muziek. Maar als een rode draad zit toch dat verhaal in van een paar mensen die met die oorlog te maken krijgen in de verte. Waar hebben die noemers wij helemaal? Dan binnen dan soort heel traditionals, neem ik hoor? Het zijn een aantal traditionals, het ben ik protestliederen, het is van alles. Ja, wat er maar goed bij past. Ben die al een keer opnames? Zit het op papier? Waar hellen is dat wij? Nou, Wander meer. Wander is daar de allerbeste. Die duikt de archieven in. Ja, we mogen allemaal aanleveren en dan gaan we op een gegeven moment selecteren. Maar Wander komt inderdaad met het meeste aanbod. Ja. En meid je hem er ook nog weer een soort modern sausje duim of zou puur mogelijk zat het toen expelen waard? Zit er net zoveel verschil in? Nee, we maken daar wel een eigen draai aan. Ja. Ja, we geven daar wel een eigen interpretatie aan de nummers. Ja. Wat een leuke insteek. Hij heeft het vaker in hem echt uit de geschiedenis van de Ierse muziek nummers hellen. Nou, we spelen vanzelf een soort nummers uit de Ierse geschiedenis, maar dan net jij er in een vaststelling. Nee. Dus dat gaan we van het weekend voor het eerst doen. Ja. Theater, maar horen we net verhalen vertellen of vertellen we pure muziek eigenlijk? Nou, een muziekvoorstelling is een beetje minder dan een toneelstuk. Maar een beetje meer dan een concert. Dus er zit een verhaal in, een rode draad. En we vertellen het verhaal van 3 jongens die vanuit Belfast vertrekken richting Frankrijk. En hun avonturen met elkaar. Wat is de naam van die draai?
Zit vast een Paddy tussen. Patrick, William en Tommy. Ah! Ik zal in mij denken. Goed jongen, hoe laat, wanneer... Lippenhuizen, de Pieterkerk. Om 14:30 begint het. Dat is precies, want het is een muziekvoorstelling. Dus je kan een half uurtje eerder komen. En het leuke is, als je klaar bent, kan je direct door naar de Gediek voor Pieter en Gerben. Jaap Gerben, Jaap is het, ja. Dus het is komende zondag. Er zijn nog kaarten. Pieterkerk Lippenhuizen. www.paddysdayoff.nl of Ik wil eigenlijk zeggen, je kan zowel .nl en .com. Je kan ook googlen op Paddy's Day Off. Daar staan alle data, want we hebben 10 voorstellingen hebben we komen. Dat wou ik vragen, dit is niet één keer, hè? Nee. We komen onder andere ook bij Bob de Boer. Hij zit alweer helemaal klaar. Hij maakt vast even wat foto's voor de promotie. Als we in februari bij hem komen. We komen in het Baron Theater, we komen in de Bres. We komen in Groningen zelfs, 2 voorstellingen. Wij spreken hem het af om hier te komen. Hartstikke. Ik ga jullie mailen. Nog een klein stukje. Even voor de sfeer, jongens. Snijd een beetje je lippenhuizen. Oh, all the money that e'er I had, I spent it in good company, and all the harm that e'er I done, alas, it was to none but me. And all I've done for want of wit, to memory now I can't recall. So fill to me the parting glass. Good night, and joy be with you all. Good night, and joy be with you all. Dank u wel. Dank u wel. Ja, applaus, dames en heren. Nog één keer. Lippenhuizen, Dwarnier, Mjelven, in... Het 14:30 begint het. Ja. Dus 14 uur kan je erin. Lippenhuizen, de Pieterkerk. Er is volgens mij maar 1 duidelijk herkenbare kerk in Lippenhuizen. De Pieterkerk. Je kan ook www.pieterkerklippenhuizen.nl. Ja! Even je kan googlen. Ik zou je hem een tijdje in de studio, want ik vind het hartstikke leuk. Dankjewel jongens en succes. Kom maar de snijn. Goed, ja, jou is een applaus. Ik geef weer even naar Eddie Mulder. Het is nooit weer live shit van het hier in te horen, want Eddie die krijgt een solo-nummer van zijn laatste album. Hij speelt dus bij Bob de Boer. Daar kun je dus nog kaartjes van krijgen. Jong dus in Kwaaien. Ik voorspel hem dat het wordt een hele mooie jongen. En dan geven we even naar die volgende hobby. Ja, morgen organiseren Leap Day, het Northern Prog Festival, voor de 6e keer in Siegerswoord in de Uithof. En het belooft een heel bijzondere editie te worden met buiten Nederlandse groepen, waaronder u zelf. Wolfat uit Polen en Ayo Earth uit Engeland. Het is een vrij grote afsluiter. Dus, maar daar ben ik nog wel kaarten voor verkrijgbaar. Dus vandaar dat ik het eigenlijk even over heb. Ja, nee, graag jongens. Dat is goed. Waar mag dan wijzen? Is er een soort site waar dat te bestellen is? Nou, Facebook doet natuurlijk een soort. Als de Northern Prog Festival op ziek is op Facebook. Of de Ziekers Leap Day op Facebook op. Dan komt er altijd wel op een door manier. Nou, dat belooft een heel mooi gebeuren te worden. Van oude 12 uur kunnen mensen komen. Van oude 3 uur speelt de eerste band. En dat gaat tot ongeveer een uur 12 in de terug. Welk nummer kies maar? Ik in Victory spelen. En dat is weer van solo? Of had het weer mijn mond te krijgen? Of mijn ooraffiche? Of mijn Bob de Boer? Nou, dit speel ik eigenlijk met het Two Faces. Ik pleeg die, hè? Dat speel ik met het eigen op de takkomst. Ja. Dus voor tak hem hier alweer. Ik ken net leven een geweldige muzikant, maar ik moet Eddie altijd even een beetje plegen. Dankjewel, jongen. Live in Noorderwien!
Eddie Mulder-Drok, mijn solo-albums. Maar morgen ik mij het Prog-festival nog even een keer, Eddie, alles op een rietje. Morgen, hoe let? Vanaf 12 uur kunnen mensen binnenkomen. 3 uur begint de eerste band te spelen. En dan gaat het tot Noorders 12 of zeg je dat ongeveer terug. En waar is het? In Uithof in Siegerswaard. Moet je toch net de gek omsteken? Nee, maar dat ben je wel. En Jong nogmaals bij Bob de Boer. Geweldig mooi concertzaaltje. Kijk je hem vertellen, Silder ik nog optreden en dan een solo. Dag Eddie. Ja, dag Willem. Tot de volgende keer? Ja, tot de volgende keer. Graag. Goed zo. Ja, absoluut. Ik zei van de week het Noorderwind Live, het meest neurotische programma van de wereld volgens mij. Nou goed, hoe gaat die, Romaan? Ja, gaat. Het slaat net op Romano, het slaat op mij. Ik ben een beetje neuro, toch of niet? Zeker weten. Ja, dank je. Nou, je kunt wel weer. Nee, hoe is het met jou? Ja, goed. Ja, gaat goed hè? Ja, zeker. Ik ben hier 2 jaar geleden voor het laatst geweest, 1,5 jaar geleden. Dat is veel te lang geleden. Daarom, ik denk ik moet weer even langskomen, ja. Meestal heb ik een planning, dat gaat 2-3 maanden van tevoren. Dus ik loop eigenlijk altijd achter en soms heel erg vol met cd's en singles en zo. Ja. Wat heb je de afgelopen 1,5 jaar, heb je albums uitgebracht of alleen singles? Nou, ik heb dus vorig jaar het liedje gemaakt Als jij je geld kon verdienen met liegen. Ja. En dit jaar heb ik ook een liedje uitgebracht. Die heet Het maakt niet uit. En dat was in april. En die 2 liedjes ga ik zo hier ook zingen. En, is dat een beetje het gemiddelde 1 keer per jaar? Nou, ik ben nu nog bezig met een nieuwe single. Die komt over 2 weken uit. Ah, kijk, ik loop eens een keer voor. Ja. Nou, die kom ik... Dat ga je niet live doen? Nee, dat is de volgende keer. Dus dan loop je weer achter. Ja, oké, dat geeft niks. Maken we gelijk weer een afspraak. Hey, vaak on the road, optredens veel? Jawel, ja. Ik ben vorig weekend, eigenlijk ieder weekend wel weg. Vind je nog steeds leuk? Ook, zeker weten. Ja, het is toch een beetje mijn dingetje. Daarom ben ik het ook weer gaan oppakken na een aantal jaar. Ja, het heeft een beetje stilgelegen. Maar je bent eigenlijk weer volle bak terug, hè? Helemaal weer terug, ja. En je weet zelf wel, ik ben hier al sinds dat ik 16 ben. Dus nu ben ik 27. Ja, blijven komen, hoor. Ja, doe ik ook wel. Welk nummer ga je als eerste doen? We gaan beginnen met het eerste liedje. Dat is van vorig jaar. Hè, Als jij je geld kon verdienen met liegen. Ja. Live in Noorderwind. Ik ben blij dat ze er weer is. Romana! Dank jullie wel. Zeg eens eerlijk, hoe hou je het toch vol om zo te liegen? Kom, vertel me, word jij van het gedraai niet heel erg moe? Je weet inmiddels, ik heb toch ieder plannetje wel door. Met alles wat je doet, gladde praatjes verkoop je vindt jezelf toch heel erg goed. Als jij je geld kon verdienen met liegen, dan was je nu zo rijk geweest. Was het smoezig verzinnen een wedstrijd, dan won je steeds het allermeest. Als jij je geld kon verdienen met liegen, was jij niet aan het werk en met je slavendrijf. Maar geen mens snapt erin, dus je zet jezelf alleen te kijken. Zeg eens eerlijk, kun jij nog zelf wel in de spiegel kijken? Hoeveel vrienden ben jij al kwijtgeraakt door dat geliefd? Jouw mooie woorden bleken weer gebakken lucht, want je bedondert steeds de hele boel. En nu kijk je zo sneu, maar je weet heel goed wat ik bedoel. Als jij je geld kon verdienen met liegen, dan was je nu zo rijk geweest. Was het smoezend verzinnen een wedstrijd, dan won je steeds het allermeest. Als jij je geld kon verdienen met liegen, was jij niet aan het werk en met je slavendrijf. Maar geen mens snapt erin, dus je zet jezelf alleen te kijken. Ja,
alleen te geil. Nee, geen mens trapt erin, dus je zet jezelf alleen te geil. Dankjewel, dankjewel. Een vorige single dus van Romana, als ik het aan nog een noemer Dwaan. 2019, ja, hoe zit het met de plan? Hoe 2 weken komt dus een nieuwe single uit. Is dat een beetje de ritmerk van een single uitbrengen, lekker optreden 1 keer in de week? Was het leukste feest? Ja, het optreden vind ik echt het allerleukste om te doen. Hè? Want ik heb dan nu het liedje die nog uitkomt, dat is ook echt weer een feestliedje. Ja, echt lekker stampen. Ja, precies. En in november, december komen toch allemaal wel weer veel de piratenfeesten aan. Omdat je dan... de piratenzenders hebben dan allemaal uitzendingen. En dan aan het einde van zo'n programma, dan is er vaak dan weer een feest. En dan hoop ik daar mijn nieuwe liedje ook weer te kunnen zingen. Wat doet het liefst? Dat soort piratenfeesten? Of zei die al maar eens een jaar lang in de kroeg en ik heb me wel? Wat vind je het leukst eigenlijk? Ik vind het leukste de afwisseling. Ik vind in een feesttent vind ik het ook heel erg leuk om te staan. Maar in cafeetjes en kroegjes vind ik ook gewoon heel erg mooi. Van alles wat? Van alles wat, ja, dat houdt het juist leuk. Hè? Zoals afgelopen zondag stond ik dan bijvoorbeeld eerst op een rondvaartboot 's middags. Zaterdag bij een voetbalclub. 's avonds dus in een café. Dus, en ook weer bij een piratenfeestje. Lekker al wisselend dus. Van alles wat, ja. En hoe 2 weken hartstikke een feestje ergens nergens bij in de kroeg of zo? Klopt, ik heb eerst inderdaad een presentatie van het nieuwe nummer. Het heet Adio Adio. En dat wordt hier in Leeuwarden in Café Het Wap wordt het georganiseerd. Dus daar kun je dan gezellig komen. Als je... Maar wat horen artiesten zeg ik, nevens mij? Zeker weten, ja. Allemaal collega-artiesten die erbij komen. Ja, maar dat gebeurt een prode, hè? Nou, je cd-presentatie had, dat zoek ik bij die. Dan komt het bij horen te gasten, maar doen horen ze dan ook weer het verdienfeestje. Ja, ze komen allemaal een half uurtje zingen. Zo heb je dan een hele gezellige, afwisselende avond. Zo komt het daar wel trots, toch? Zeker weten. Hoe 2 weken nogmaals, waar precies? In Leeuwarden, in Café Het Wap. En ja, natuurlijk kunnen mensen me ook vinden op Facebook en op Insta. En daar staat natuurlijk ook alles op. Hè. Hoe is het makkelijkst te vinden, gewoon als Romana? Mijn website is www.zangeresromana.nl. Dus daar kunnen mensen me ook op vinden. En daar staat alles ook op. Mooi. Nog een nummer? Ja, we gaan er nog even eentje doen. Ja. Hoe heet die? Het maakt niet uit. Geen ene fluit. Stik mooi. Romana, live in Noorderwien. Bijzonder, het was veel te mooi om waar te zijn. Voor mij 1 uit 1000, totaal niet getwijfeld. Het was echt een schot in de roos. Maar wat ik toen niet wist, je leven is finaal verkwist. Geen 1 eurotje zet, maar toch voor mij die vet. Het maakt niet uit, geen ene fluit, wat mensen over ons gaan zeggen. Het laat me koud, al is het fout, hoeft niemand toch wat uit te leggen. Want het blijft altijd wel wat, dan weer dit, dan weer dat. Ach, de mening is snel bepaald. Het maakt totaal niet uit wat men nu gaat vertellen. Wat moet ik beginnen? Jij kan mij beminnen. Je geeft op me, houdt van me niet normaal. Het is niet te betalen hoe jij me laat stralen met slechts al jouw aanwezigheid. Al zijn je schulden hoog en hou je soms je huis niet droog. Oh nee, dat is me niet. Het doet me geen verdriet. Het maakt niet uit, geen ene fluit, wat mensen over ons gaan zeggen. Het laat me koud, al is het fout, hoeft niemand toch wat uit te leggen. Want het blijft altijd
Geweldig. Nederlandstalige muziek van de bopperste plankmaxis. Want ze kwamen hier al binnen. Toen was hier de sexy Santje. Toen hier is al een fantastische stem. En dat had ze nog steeds. En ik voorspel je, hoe zien hier komt je nog gewoon. Del. Zullen we dat zo opraden? Zeker weten. En ik wou nog iedereen even de groetjes doen. Dat mag. Ja, dat had ik even beloofd. Ja. Via Facebook en zo. Iedereen even de groetjes. En mijn collega's die allemaal meeluisteren. Ja. En iedereen thuis en op tv. Ik vond het leuk dat je er wist. Succes met de nieuwe single. En laten we het net zien in mijn wacht zien. Dan tak hem hier 2019 nodig die weer uit. En dan komt die single nog even door. Zeker weten. Dat gaan we doen. En nou ja, tot de volgende keer. Super. Romana, dankjewel. Jawel. En we gaan uit Nice. Spannende wedstrijd hier. Het BPM-team gaat in de aanval, maar Nissan speelt het tactisch slim. Hey, verrassing. Nissan hield 2 topspelers in reserve en stuurt ze in extra tijd het veld op. Kijk, met een mooi 1-2'tje omzeilen ze de BPM die tevergeefs de hoogte ingaat. En daarmee scoren ze! Ja! Nu in de Nissan BPM-verlenging een Qashqai of Micra met lage BPM en hoge voorraadkortingen. Tot wel €3000. Scoor snel bij uw Nissan-dealer. Nissan Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Vraag een accountmanager buiten dienst wat DAB Plus is en je hoort... DAB Plus? Ja, dat is die nieuwe online tool voor je rittenregistratie. Toch? Nou, nee. Maar het is wel het beste van het beste als je onderweg bent. Want met DAB Plus digitale radio geniet je van meer zenders dan ooit. Dus toe aan een nieuwe auto. Kies er dan een met DAB Plus, de digitale opvolger van FM. Check digitalradio.nl. Kijk jij in de supermarkt alleen naar de producten of ook naar het verhaal erachter? Stop uitbuiting en kies voor Fairtrade. Geef boeren in ontwikkelingslanden kans op een beter inkomen. Koop Fairtrade en maak het verschil. Zo simpel is het. Beleef een heerlijke tijd bij Preston Palace. Het gastvrije all-inclusive hotel en uitgaanscentrum in Twente. Compleet verzorgd met goede service en kwaliteit. All in is echt all in. Bekijk alle aanbiedingen op prestonpalace.nl. Deze week in de actie bij Aldi Fairtrade producten met een goed verhaal. Van honingstroopwafels tot pyjama's. En biologische Fairtrade bananen, nu 500 gram voor 75 cent. Verantwoord en voordelig. Natuurlijk Aldi. Kleed jij het deze winter kakelbont aan in huis? Nu 15% IKEA Family Korting op alle vloerkleden, tapijten en voor thuis. De actie loopt tot en met 12 november. Kom naar de winkel of koop het op ikea.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Is nog een liedje Yellow het Game Noorderwin live. Met een bijzonder verhaal van een Frieske dame. Nou goed, mijn internationale carrière. Dit alles en nog volle meer. Nee, het Nijs verzwargen toch Tietsijers. Justitie had 8 jaar cel en TBS eerst in de Ljouter die ervan verdacht werd dat er Ursel Sprot dierstutsen had, verleden oktober. Nevens het IPM-ministerie kent het net oors dat de verdachte de dier er is. Hij was terug verskaten tjoegen en een camerabeelden wijzen in de richting van de man. Nevens de officier van Justitie had de politie ook oren mogelijke verdachten jet, maar zij voelen al jaar al gauw ouwe. De Ljouter werd deerslag te Lesterlijn, moord kan het bewijst worden. De verdachte ontkent dat er Ursel Sprot deelstutsen had. De FNP in de Frieske Marren draagt oud-jouster Dirk Stoker voor als wethouderskandidaat. Hij zou Johannes van der Pal opvolgje matten. Die had kwartlien onjoen dat er ophouden wil. Stoker had een soort ondervinding in de politiek. Hij wie ont een Ierlien wethouder in boergemeente Zuidwest-Friesland. Daar is er nou fractievoorzitter van de FNP in de gemeenterie. En verder is Stoker voorzitter van de landelijke onafhankelijke senaatsfractie dat de FNP bijhet. De FNP leidt Dirk Stoker in kwarten voor als wethouderskandidaat onder de gemeenterie, want die had het laatste woord door de benaming. De plan voor een nieuw Cambuurstadion bij het WTC-terrein in Ljouwert bij vlot lutsen. Onderwijsinstelling Fries Support hield toch ruimte in het nieuwe complex. Ja, daar lutst de squallen hem waarom uit de plan. Omdat de gemeente afspraken net nij komen voor tijdelijke huisvesting voor de Fries Support, zolang het de squallen net te plakken in het nieuwe complex. Maar dat scheel is nou oplost, zei de burgemeester Kronen van Ljouwert. De Fries Support moet er niet onder te lijden hebben als het vertraagd wordt en ze hebben tijdelijke huisvesting nodig. Dus tijdelijke huisvesting is nu binnen de business case opgelost. We kunnen nu weer grote stappen vooruit zetten, samen met de provincie en met de private partijen. Het is nu helemaal klaar en we gaan het nu regelen. In kalk en cement zal het stadion komen.
Meldingen van Defensie Maiwerkers over het kankerverwekkende Groom 6 bent tenight iepen bier. En er komt ook op een website te staan wat er met de melding dien is. Het ministerie wil de iepenheid en veiligheid verbeteren. Groom 6 zit in verven om rustig in vat te komen. Het is ook broek terug personeel op de vleenbasis hier in Ljouwert. Defensie wist dat het kankerverwekkend is, maar had dat het personeel net verteld. Er is intussen een compensatieregeling voor slachtoffers. Belangenorganisaties die zijn net tevreden hoor. Ze willen een hegere vergoeding. Het waar dan nog. Er is zin, het is meer droeg. Het is een graad als 11. Morgen is het droeg. En zin is geen waar. Dan is het 10 of 11 graden. En nachts hebben we frost onder groen. S'nachts is de zin er direct bij. Dan wordt het weer 11 graden. En man die ek weer zinnen. En de temperatuur gaat dan een beetje omheen. Naar 12 graden. Met een bouwgarantaannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouw zeker. Met Bouwgarant. Bij Mitsubishi zit SUV in ons DNA. Altijd klaar voor avontuur. Robuust, rijk uitgerust en betrouwbaar. We hebben altijd een SUV die bij je past. Met 5 jaar garantie en nu tot wel €3000 voordeel. Ga voor een persoonlijk overstapvoorstel naar mitsubishimotors.nl. Mitsubishi Motors. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Dicht bij huis, samen buiten aan de slag. Dat kan op de Natuurwerkdag, de grootste vrijwilligersdag in het groen. Kom zaterdag 3 november ook zagen en snoeien. En neem vrienden en familie mee. Kijk voor een locatie in de buurt op natuurwerkdag.nl. Jij shopt het, jouw raamdecoratie. Nu 15% voordeel bij Quantum. Op alle soorten, voor jou op maat gemaakt. Quantum, daar woon je beter van. Samen buiten aan de slag. Op de Natuurwerkdag. Zaterdag 3 november. Omroep Friesland. Noorderwierlijn. Bij Willem de Vries. Nog iets jaloeren te gaan. En dan gaan we lekker het weekend in op zien muzikaals. Ik zo 2 heren binnenkomen. De ene heet Jorrit, de andere heet Herman. En die staan lekker te koffie drinken en die moeten dan nog een camera pakken. Ja, er is maar 1 programma waar dat bij kind en dat is dit programma. Nou, hij krijgt er een kleur van. Herman, als je zin hast, Ja, op zich. we zullen nog een beetje programma bij je kennen. Ja, leuk. Goed, te volgen via radio, televisie of internet. Maar weet hij met op Snijdemonden wel voor. Pak een bakje koffie. Want ik wil toch even met je naar een bijzonder verhaal. Want ik hoor van eigenwijze mensen met ambitie. Melissa de Kleine is aan dame. Daar kan ik gewoon Fries bepraten. Nee, staat het 1 nou. Dus ik komt eigenlijk uit Amerika, waar je voor de helft ik Columbia. Maar Melissa, ik begin even bij die. Want ik vind het toch wel een mooi verhaal. Je bent eigenlijk Friezinnen. Ja, ik ben Friesk. Ik kan Fries praten. Waar komst wij van origine? Uit Dokkum. Ja. En hoe lang ben je eigenlijk al uit Dokkum wij? 4 jaar denk ik. Ja. Ik woon nu in de buurt van Amsterdam. Dus heel andere kant op. En je bent eigenlijk in de internationale muziekwereld te lonen komen. Ja, in de IDM-wereld. Hoe best dat te lonen komen? Ja, het is een beetje uit de loopkamer vallen eigenlijk. Het is van de ene op oren tijd dacht ik, laat ik vestjes gaan scrollen. Ja, maar daar is de missie bij begonnen. Want toen is in Dokkum eigenlijk letterlijk op een zolderkamer noemers te screwen of zo. Ja, in Ljouwert. Ja, in Ljouwert. En, Bijzonder verhaal. Ja, zou ze gaan. En teksten of muzikaal of de productie? Teksten, daar is het echt mee begonnen. En toen is dat een beetje uit de hand ran. Ja. En die eerste stap, ik bedoel, had je een demo stuurd of had je contact met mensen gezocht? Ja, ik had gewoon tekst schreeuwen. En toen binnen songwriters naar mijn takkamer en die wilden mij mee schreeuwen en dat uitwerken. Ja, en daarna kwamen al je DJ's naar mijn mijn instrumentals, beats en zangeressen. Zo is het niet. Wat een spannend verhaal, joh. Ja, heel wat oors. En dan komt ze maar bij nou met, ik noem maar een Afrojack. En degene die helaas tijdelijk in stoppen is, maar die ik zelf heel te gek vind, Hardwell, sorry. Hoe ben die bij die kamer of had jij weer contact met zocht? Nou, dat zij supporten steeds maar muziek van mij, wat ik schreeuwen ha. En dat gaat echt via die oren DJ's. Dus dat, ja, maar ik kom ze wat in natuurlijk in de wereld waar ik nou in zit. En dan maak je een praatje. En gist dan ook mijn sokken de studio in of stuur je eigenlijk gewoon het idee op? Nou, ik maak ze de studio in en ik stuur ideeën op. Dus ja, het kan op 2 manieren. Dus dat, En best er fulltime met douane? Part-time nou. Ja, want ik studeer nog, dus dat maak ik natuurlijk al. En dan hoop ik er fulltime mee bezig te mij wezen. Wat studeer je trouwens?
psychologie. Oké, oh, why not? Nee, toch heel wat doors, maar ja. Nee. Maar wat een verhaal, joh. Dus, en is dat wekelijks, dagelijks? Hoe werkt zij het? Ja, het is wel echt dagelijks. Het gaat heel dagen trouw en ik probeer te combineren met mijn studie. Het is heel druk, maar we gaan ervoor. En binnen noemers bij West van vertellen meist dat het van die komen? Of hoe zit dat eigenlijk? Ja, ik maai het steeds, want ik had screwen, dus dan had ik natuurlijk de rochten. Dus dat mag ik vertellen. Ja, precies. Hoor. Ik was de ochtend trof verkocht. Hè? Dat, Ja, dat ken ik. Maar ja, in het algemeen maak ik dat gewoon steeds. Welk nummer best nog het meest grutskop? Nou, ik denk dit veske ben ik heel grutsk op. Wat we samen 10 jaar gedaan. Want dat is mijn allereerste veske. Dus dat bloot speciaal. En ik ben er heel grutsk op dat zij hoe het echt is. Nou, vertel het verhaal even. Eenau, hoe best bij haar kamer? Waar komt ze bij? Ja, ze komt uit Texas, Houston. En we kennen elkaar via social media. En ja. You received a mail from her? Oh. how did it went at the beginning? So we actually got connected with a producer that I met through SoundCloud. He actually found me like about a couple years ago. And yeah, we were working on a project, and then eventually we were kind of finding like a songwriter to work with, and then that's how we got connected through him. But it goes to show like how technology just makes everything so much. It's a small world, isn't it? A small world. Because did you ever been before here in Holland? No, it's my first time in Europe. What was the first site you saw? Amsterdam, or did she bring you to Friesland first? Well, I would say, well, since I arrived at the airport, of course, a little bit of Amsterdam, but yeah, mostly like Ada. And yeah, we went to Dokkum. Am I saying it right? I've seen Leeuwarden, which is this area. It's different between if you compare it to Houston, Texas, isn't it? Oh no, it's very different. Oh, yeah. It's very beautiful, especially because you see a lot of culture and the history and the architecture and stuff like that. So it's really, really nice. How did it start with you as a singer? Oh my God, when I was a little girl. I started, I don't know, I always mention this in interviews, but I started with a singer. She's very famous in Texas. Well, she passed away years ago. But her name is Selena Quintanilla. And I started singing little Spanish music when I was like 6 years old. And then that just kind of evolved into the person that I am today. But that's what kind of inspired me to do music. And my grandmother too. She sings too, so yeah. And your songs, because she's writing songs for the EDM world, for DJs. How's your connection with the dance world? Is that also... As an artist, I want to have the versatility to be able to work with different types of genres, not just be confined into one. So predominantly, most of the work that I've done has been like indie pop style music, but eventually I wanted to introduce dance. And then also recently I've been working in Colombia with like a little bit more of like a Spanish, mix into my music as well, so I want it to be like somewhat of like an international thing where I'm able to do a little bit here, a little bit there, and just all over. Sometimes go to Holland. Yeah, Melissa? Yeah, Melissa. Hey, you got new music for me? What was your impression of the song she had written? Yeah, it was very, once I heard the melodies and the lyrics, I thought it was a really beautiful message. And, for her, it meant a lot because it was actually the first song she ever wrote. And I was like, okay, well, let's do it. I mean, she was all for it. And I worked on it, from Texas at the time. And I recorded it. And then that's eventually, how we all did it. And you turn up in the studio here in Leeuwarden. Doe haar mijn naam naar Friesland. Ben je iemand produceren? Zit je in de studio? Ben je iemand herschreeuwen, mijschreeuwen? Ja, vooral met heel veel DJ's werken we samen op het moment. We gaan een single maken voor haar. En we gaan per optreden zien in Amsterdam, in Dokkum, in de Artisanten. We binnen op de Radio West en dan ben we hier. En dit is ons laatste projectje. Dus. En dan op naar huis? Aha. Ja, ze gaat weer naar huis, morgen. Dus ja. Ik kijk nog op tijd. Doe maar eens haar aankondiging. Nou, hier komt, Gimme Gong. Nou, hier komt het nou, mijn Elfie en een Cherokee en mijn eerste veske Wildly. Yay! Breathless moments, sun kiss, secretly like a story but unspokenly. Sin aliento deseado, temporary, unafraid, and so I want you to be wild with me, nothing less than you and me, needing endless love. Only you and me, just you and me. No más que necesito. Only you and me, the way we
Wauw. En dat samen even live in Noorderwien. Op haar laatste dag eigenlijk in Friesland. Morgen gaat ze weer om naar Texas, Houston. Tomorrow you go home. Yes, I do. Well, yeah, New York for a week and then back to Texas for the holidays for Thanksgiving. Okay, what a life. And then busy with your music career, studio, producing, etc., etc. Yeah, right now I'm actually just finished working a project with some really great producers. His name is Zach Passe in LA, and Josh Sieg, an amazing songwriter. And we're actually going to be releasing an EP this upcoming year, and I'm really excited. He's worked, Zach has worked with so many great artists like Rihanna and Lil Wayne and Jay-Z and Kanye. So I think it's going to be really, really great what we're working on, and it's definitely going to be like a really different vibe, and it's going to have some really cool things in it. And I'm trying to mix in a little bit of Spanish into it, so I think it'll be really great for the English and Spanish market for sure. It was an honor to have you on the show. Please return if you're in the neighborhood. Absolutely. If you're with Melissa, and you're always welcome. Thank you very much. Thank you so much. It was a pleasure. Thank you guys. En nou, ik ga nog even naar Melissa daar. Wat een bijzonder verhaal. Ja. Ik kan me voorstellen, als het heel grutskop best dat dit regelhaast is. Een Amerikaanse zangeres is fantastisch. Samen even naar Nederland daar. Dat is een heel georganiseerd. Dat klinkt zo simpel, maar het is net. Nee, klopt. Het weer hele volle regel. Maar we hebben echt een geweldige maand hoor. En ik ben ontzettend dankbaar voor. Kom vooral eens weer. Dank u wel. Dank je wel. Dank u wel, dames en heren. Melissa en Enau. En we gaan even muziek draaien. Dan kan je straks nog een optreden hier van Esther Algra, oftewel Essie Sounds. See wonderland in your eyes. Might need your company tonight. Something in you lit up heaven in me. The feeling won't let me sleep, 'cause I'm lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities, I look like all you
Dua Lipa, heerlijk nummer. We draaien het in het laatste stukje van Noorderwien Live. Het is een vrede mikje. Of snijdt de morgen natuurlijk. Misschien zijn we net weer herhaling te zien. Of naar de YouTube. Het maakt ook al in het verluid. En als laatste had ik de gast, en dat vind ik altijd leuk, Esther Algra. Vroeger weer het, maar zetten we voor een dikke punt achter Essie Sound. Esther Algra, vond je het toch leuk om met een eigen naam op te treden? Ja, dat vond ik wel, ja. Hoe is het bij jou? Nou, gaat hartstikke goed. Voor mij altijd druk met muziek. Ik ben altijd druk met muziek. Er gaat geen dag voorbij dat ik niet met de muziek bezig ben. Maar momenteel met mijn tweede nieuwe single... wordt er toch wel weer meer reactie gekregen op erop. En, wat is het verhaal van de single? Het verhaal van de single... Maar waar is het maken? Oh, met Martin Sterken heb ik het gemaakt. Dat is een grote naam hè, in de muziekwereld. Ja, vooral in de Nederlandstalige genre. Ja. En weer. Dus, en het nummer is Lach met de Reden. Ja, ik vind nog steeds dat je mensen nog wel eens wat aandacht tekort komen op straat. Of gewoon ergens waar je bent. En wat is het dan leuk als je iemand een complimentje kunt geven. En de dag leuk door kan laten komen. En dat nummer, dat heeft ook een betekenis op mezelf. Okay. Dus als jullie het luisteren, Lach met de Reden, dan snap je een beetje hoe ik ben. Maar eigenlijk wat iedereen wel wil. Iedereen wil eigenlijk wel een steuntje in de rug. En iedereen snakt naar blijheid in deze aparte wereld. Ben ik het hier, hè? Ben ik het hier. En dat zou het ook altijd blijven. Ja. Maar als er veel optimistische mensen zijn, zoals ik dan zou ik zeggen van gooi je lach op en ga je kop in de zon zetten. Ja. En maak er wat van, want we leven maar één keer. Ben ik maar niet. Zullen we eerst een nummer doen? Maar we doen nu het nummer. Dat is even spannend wat hij nu doet. Is het echt? Want ik ga 2 nummers zingen. We doen eerst het echt. Oh, dus dan gaan we eerst voor het eerste nummer wat ik begin dit jaar heb geschreven met Martin Sterken. En dat heet het nummer Het is Echt. Live in Noorderwien, Esther Algra. Soms in het leven kom je iemand tegen uit je stoutste droom. En door het koude, grillige leven voel jij een warme stroom. Dagen en nachten die vermengen, alles in één moment. En je wordt wakker in een ander leven, als in een filmfragment. Kan mij niet schelen. Kan mij niet schelen wat men zegt. Ik volg
Esther Algra in het Nederlands Tjinburg. Want ja, het is van alles dingen natuurlijk. Pro de coverwork, pro de Engelstalig. Maar toch Nederlandstalig leidt hij toch het dichtst bij die hart? Nou, ik vind allebei geweldig. Ja, hoeft ik net te kiezen trouwens. Nee, dat is wel een hele gekke vraag van je, Willem. Nou ja, nee, soms maakt je meestal een hele bewuste keuze van of Friestalig, Nederlandstalig of Engelstalig. Ja, maar ja, in mijn repertoire, wat ik al jaren doe, daar zit bijvoorbeeld ook Ruudje Kort tussen. Of nou ja, wat andere Nederlandstalige nummers natuurlijk. En vooral Tina Turner vind ik erg leuk om te zingen. Ik me voorstellen, lekker uithalen. Ja, heerlijk. Ja, dat is echt geweldig. Ja, en rocknummers zijn ook geweldig. Dus. Maar ik vind Nederlandstalig vind ik gewoon wel fijn weg te zingen. En ja, en de mensen begrijpen het misschien ook ietsje. Ja, wat ik dus eigenlijk wil vertellen ook in mijn songs. Ja, dat is toch wel lekker dat het Nederlands kan. Bijvoorbeeld met deze single. We had het verhaal al even uit. Ze get hem no live dan. Lach met een reden. Esther Algra. Dankjewel. Begin met een lach in de morgen voor een bijzondere dag. Leg je lat niet te hoog en zie altijd een regenboog. Geef elkaar een steun in de rug, een compliment. Want dan voel jij de kracht en jij bent blij dat jij er bent. Lach met een reden, leef niet in het verleden. Focus op de toekomst en geniet vandaag. Lach zonder zorgen, hou jezelf niet verborgen. Maar open jezelf voor de wereld. Leef zo als jij dat wil. Zoek liefde niet ver, maar kijk met open ogen om je heen. Wees eerlijk en vrij en jij zult zien, jij bent hier niet alleen. Redenen genoeg te leven, jezelf te zijn. En lach naar heel de wereld en je zorgen blijven klein. Lach met de reden en leef niet in het verleden. Focus op de toekomst en geniet vandaag. Oh, oh, en lach zonder zorgen. Hou jezelf niet verborgen. Maar open jezelf voor de wereld. Leef zo als jij dat wil. En lach met de reden. En lach met de reden. Lach met de reden. Ja, lach met de reden. En leef niet in het verleden. Focus op de toekomst en geniet vandaag. Oh, oh, en lach zonder zorgen. Hou jezelf niet verborgen. Maar open jezelf voor de wereld en leef zo als jij dat wil. Zo, dankjewel. Dames en heren, En weer kijkers. Esther Algra, dankjewel. Goed weekend, bedankt voor je komst. CD dus, single Lach met de reden. Dit weer Noorderwien live. Hoi! Dankjewel. Nou, ik zit bij de dingen.